Op dit stuit vanzelfs mooi op dat eerste plak. Dat zielt lekker. Zo begin je mooi, dan kun je verdedigen. Heerenveen maakt 3 punten goed, meidje. 3,1 zelfs. En de Lemmer, ja, die had nog wat meer beliers matten in de ene laatste wedstrijd. Dus die zal ook de aanval kiezen matten. En dat betekent dat het een hele nieuwsgierige wedstrijd wordt worden op meerdere gebieden. Want, Douwe Visser, hoe moet je zo'n laatste wedstrijd ingaan? Als je weet van, ik lees nou 1, maar er zit nog 12 vlak achter me. Nou, in ieder geval heel rustig blijven. Krijg maar niet zoiets. Ze zijn voor. Ze hebben iets minder punten. Maar je moet natuurlijk bij je tegenstander in de buurt blijven. Het mag net zo wezen dat die een kant van de baan kiezen waar jou net zitten. En waar dan toevallig de hele mooie windrichting komt ten opzichte van de Bovenwindsetonnen. Dus je moet altijd die beide bewaken. Gaan die concurrenten allebei naar een kant van het veld. Van de start. Ja, dan kan je er maar één tegelijk bewaken. En dat is dan degene die het eerst bij is. Dat is de enige logica die erin zit. En dan moet je maar hopen dat dat een goede keuze geweest is om op te verdedigen. En dat is het aardige van het feit dat er nou nog 3 kandidaten binnen. Dat houdt in dat ze elkaar toch op een gegeven moment wel los laten moeten. Dus het moet heel erg even. Binnen maar 2 kandidaten meer, ja, dan wist hoe het spel zich verenigt. Maar nou moet iedereen toch een beetje zijn eigen wedstrijd zien blijven. Ja, Elke, zo dat ik een voordeel wijzen kennen voor de Lemsters. Want die weten natuurlijk dat Grauw en Heerenveen in elk geval op elkaar zullen. Ja, ik denk dat bij Albert wel wat druk van de schouders vallen is. Van het is alles of niks. Hè? En nou, we shut wel. En als ze zat dicht op op de eerste of tweede plak, ja, dan worden de zenuwen volle grutter. En ja, nou is het een lietse kans dat er het wordt. Maar daar toch kennen er wel natuurlijk volle noffelijke zielen. En het is ook altijd zo, de kerst in de start opziek je, maar dan is het toch altijd iemand die er heel goed uitkomt. En die oren, daar kent dan toch weer, dan is net dat een geheid verhaal is dat de oren tweede is. Dan ben je volle minder en dan haast ik dus de kans dat er gelijk een oren aantal scootjes over die heen gaan. Dus ik denk dat ze alcohol los laten gaan bij de start. Ja, ik ben heel benieuwd. Ja. Dat kijk maar zo, als ze echt de duel gaan, ja, dan kennen ze elkaar kapot maken. En dan kennen de derde, wie dat dan ik maar is in dit geval. En zo, qua punten totaal is dat dan alleen, maar dan kan iedereen mee heen gaan. Qua punten zou het logisch wezen dat Heerenveen en Grauw elkaar het meest opzieken. Maar ja, dus dat extreem dan gebeurt wat Elke kreeg zei, dan gaat Lemmer maar het voordeel voor. En hoe groot dat dan worden ze al, dat weet je niet. Maar dat moet nog aardig groot wijzen. Maar goed, het is nog steeds mogelijk. Nou, het is wolzaam vanzelf dat Heerenveen er het meeste baat bij had om achterin te eindigen en Grauw daar dan mij heen te sleuren. Want die had de meeste al ook. Die had nog een punten staan. Oké. Ja, dat wist ik niet. Ja, dat hiek net in de reken. Nee, maar oké. Ja, en dat Grauw 14, ja. Dus daar zit 4 punten tussen. Ja, het zit heel vermetel, zodat ik nog een optie wijs. Ja. Alles boven het zien is geweest. Ja. Maar ja, als dan Lemmer heel nog voorin zit, dan is het. Dus dat scenario is ook weer heel lastig. Maar ja, we zeggen dat weer het trucje van Douwe Visser van Grauw vliegen hier ik. Ja. Twingen wat ophouden, drachten er tussen litten, tenminste, krijgt achter hem. Ja. En toen weer het kat in het bakje, zoals het hier. Maar ja, natuurlijk is Joert de focus op de 3 koprenners in het klassement. Maar Frederik, we hadden erachter ik nog best wel wat interessante duels uit te vecht zien. Ja, dat is nog lang net uit eten, hè? Want er zijn nog scootjes die nog wel wat shell in de heren willen. We hadden natuurlijk het scootje van Akkerum. We hadden zien dat in de tweede week de hele mannen het heel mooi docht. Dat Ljouwert heel dit meer naar voren zielt. Er binnen nog wel wat scootjes die haar graag shell in willen. En als die er in slagje om in het begin van de wedstrijd er wat voor in mei te doen. Nou, dan kan dat wel eens een hele mooie strijd opleveren. Want het zou kennen als Lemmer gewoon een hele minne dag had. Dat gewoon Akkerum nog op het podium komt. Of Jennewoord. Of ik Huzum is nog een mogelijkheid. Ja, en op het podium is toch altijd een heel mooi resultaat. Nou moeten we misschien nog wel even meenemen dat Huzum in hoger beroep verlen had. Ik zie nog even net 4 minuten schot. En dat valt nou. En dat betekent dat we 5 minuten voor het begin van de absolute finale zitten. Ja, er spelen nog 2 hoger beroepen van de morgen. Die moesten nog even uiteten worden. Drachten had in hoger beroep woon.
En Huzum had in heger beroep verlen. En dat had nog een beetje consequenties voor de stand. Net voor de top 6. Maar dat betekent wel dat Huzum er een zwakpunt bij gekregen had. En dat had consequenties voor haar gemiddelde. Dus dat zei ik. We moeten uw Excelsior er nog maar even op losletten. Want het wordt nou echt puzzelen. Ik wacht je op Geertje. Nou ja, en het is ik wel even. Ik zit even in mijn notities even te scan. We hebben natuurlijk een apart hier met al die vlaggen, al die protesten. Er is in totaal 19 keer een protest in Sjennen. We zijn natuurlijk wel haast wakker is er volle rode vlaggen toont in de wedstrijd. Maar 19 keer zijn mij de rode vlaggen over de streek gong. Er hebben 6 keer had er een groene vlaggen wapperd en is ik over de streek gang. Nou, er is 4 keer heger beroep ontekend. Nou, ik denk dat we toch alle statistieken hinnen zitten. En ja, dat is toch ik een beetje de kleur of de teneur van dit kampioenschap. Dat is net Douwe. Ja, zeker. Ja, er komen van die keer een paar dingetjes bij elkaar. Hè. Het waar natuurlijk. Het laatste week redelijk het waait steeds. En er heeft een redelijk groot aantal skippers aan boord. Bemanningen dus. Die 12, 3 of 4 jaar skipper binnen. Dus die missen nou een stukje ervaring in bepaalde situaties. Om die goed op te lossen. En dat is juist dat die protesten zo vaak tevoorschijn komen. En ik wat meer onervaringjes. En ja, dat is een bepaalde periode. Dat die mensen straks elke 4 of 10 in die vierde binnen. Dan zou je dat het wat roos is. Vroeger heb ik wel eens hier in hand. Dat men zei, ja, we kunnen de jury wel opdoeken. Maar dat werd toch nooit ergens voor geprotesteerd. Dan lost men het altijd op varende waai. Of het werd in de minnes kijkt. Nou ja, meestal ben ik wat jonger. Testosteron gehaald. Dus misschien wat heger gemiddeld waai. Dus het werd gauwer met de vlagen lukt. En dan werd ik gauwer bezocht om dat uit te vechten bij de jury. En op zich is dat net zoveel een mis mee, want ik een protestsituatie je hebt natuurlijk bij het wedstrijd gebeuren. En had je dat goed genoeg deur en slim deur, dan kan je direct voor de Lutheli. En heel vroeger was dat een soort met schandvlek beschouwd. Maar Sint-Wurg is dat gewoon een heel normaal onderdeel van de wedstrijd. Niks mis mee. Uw generatie moet er misschien nog wat aan wennen, maar voor de jonge lui die er nou op zielen is dat gewoon normaal. En dat is niks mis mee. En komt dat ik wat door de adviseurs, want die komen natuurlijk volle meer uit de Lietse boordje verraad, zoals we dat dan nemen. Hè. De Olympische zielers zitten er zelfs bij, wereldkampioen in Lietse boorden. En ja, die ben ik volle betoefder in de regels. Ja, en die ben ik gewend om gebruik te maken van die regels. Hè. Wij uit de binnenvaart hebben we altijd wel schutsjeshield en wedstrijdshield op schutjes. Maar het is toch een andere cultuur en er komen inderdaad meer mensen op die uit een andere cultuur komen. Zielende waai, ervarende waai. Dus dat zal zeker zijn invloed hebben. En op die meer dus op de oren natuurlijk. Maar... Wiels we nog een 1 minuut 30 ongeveer, een oorlogminuut voor de start binnen. En we suggereren de snitserpan of snekerpan, wat mag ik zeggen? Snitserpan wat mij betreft. Oké, ja. snitserpan. Alle snitsers bent er overigens niet mee eens. Oké. Nou, normaal broeken we alles trommelkoor om iedereen tevreden te houden. Maar we zitten al heel dicht op de startlijn. Ze binnen er alweer betiet bij. Ja, de hele vloot. Grauw hier helemaal onder. Vind je er wat tussenin? Huizen boven het grauw. Vind je een harde boel wat op? Kan Snits nog voor Jere Veendel? Dan zou ik maar even de turbo zetten, want oors hindert er het vingen. Grauw, heel mooi. Het vingen luidt heger. En het wordt net zo hut meer. Dus ik bedoel, dan mag ik inschatten dat is nou wat meer tijd hast om op gang te komen dan al dagen. Hè? Het automatisme is er ook wat uit. We houden de lijn in de gaten. Satelliet had Snits alle ruimte om voor die hele Flordel te zielen. Ja, waar is die orentonnen, hè? Nou, die schuiven daaronder achter. Ja, maar deze. Nou, ja. Het is moeilijk, er zijn nog hele snitsluis erop zitten van de bovenboord. Hij draait al bij, hij draait al bij. Ja. Hij hoede ik net zo heeg, hè? Want ik bedoelde weer net in die hem omheen drukte. Nee. Veen, en daaronder waar komt hij zo mooi omheen? Het is nog een paar seconden. Nee, dat is Drachten. Is Drachten ze binnen op de lijn hier. Even zien. Ja, algehele valse start. We beginnen gewoon. Joet eens een keer heel weer op nee. Ja. De bal erin. Ja, de spanning is heeg.
Nou ja, dat is begrijpelijk. Hè? Dit is echt de finale. En de start is zo bepalend voor de titelstrijd. En nou groeit de spanning alleen maar meer vanzelfs, want nou maak je weg. Ja, dit is, had je nou een leuk fut binnen, qua positie op dit moment, maar die start die er dus nou uithellen wordt, dan zie je potverdorie. Ja. Die tweede start die kan eigenlijk nooit beter worden. Dat is gewoon heel lastig om dat nog een keer te herhalen. En dan ben ik een paar bij die zin van, ben ik blij dat het eruit is, ja. Niet, want die hier nog heel lang weer achter de lijn moeten. Zo zeggen het eruit althans, dus ja, die hier wel voordeel bij, denk ik. Nou, Heerenveen had het direct gewoon, hè? Bij de eerste algehele lijn ze helemaal in de vernieling. En maar de tweede start doen ze vrij voor nooit weg, jongen. Nee, maar als je kampioen worden wel op het podium komen wel even wat rommer zetten, dan moet je dat soort gelukjes wel mooi hebben. Want je kan dat nooit helemaal zielende wijven zien. Want als je dat al gezien je hebben, dan kan je er niets in zielen. Maar nou, als je zulke dingetjes mooi hebben. Dat... Ja, dus als we het er toch even over hadden, het is eigenlijk een mijvalker dat die zo'n Jappie Joert sturen kent. Want die had juist toch wat een ongemakje gehad met de geek op een reg en protest. Ja. Hij is bot behandelen, fysiotherapie. Hij is, ik zit nou best niet trouwens alles naar beneden gaan. En ik meen dus pas te zien dat schipper niet stuurde. Aha. En ik zie nou alles naar beneden gaan. Ik weet niet wat dat inhoudt. Maar... Ja, zou er dan toch de volle les hebben? Of de bemanning het net onken. Daar laat ik een boordje bij. Ja, er is altijd los. Dus ik denk dat zat het nou lijkt dat ze met de wedstrijd doen. Want dat je over 4 minuten starten willen, dan moet je niet nou deze manoeuvre uithalen. Wij kunnen even Jerre bij Roelof Lausman, want die is erbij. Ja, Jers, de factor komt het touw omheen en dat lezen ze dicht. En we komen nou even dichterbij, hè. Dus even zien wat hier gebeurt. Ron de Hoorn is het helmhout te stikken. Het helmhout is er al. Wat is er gebeurd, man? Waar? Grauw? Of jouwere? Waar rekken je hem? Grauw. Nou, Grauw rekken dus bij de start het helmhout. Maar Snit ziet fout, zei Jappie. Dus dat is nog een Hoorn. Game nou de wedstrijd uit? Ja, dat kan haast net door, hè? Ja, ze gaan de wedstrijd uit. Nou, dat is dus schande. Zo eindigt het dus voor Jappie Visser hier. Nou, Jappie had het correct even uitlijnen aan Roelof Lausma. Zij ben in onvaring kwam bij Grauw. Hij wie zelf fout. Helmhout dwarsdro, dus zij matten de wedstrijd verlitten. En dan is het dus maar afwachten hoe Grauw hieruit komt. Want had hij misschien dan ex-keer of net, om de opstekker. Maar dan houdt het verhaal hier op. Ja, dat is wel heel spietig voor een schip wat op zijn thuiswedstrijd vaart en wat de laatste wedstrijd daar is. Maar ja, we zeggen al dat ze heel boven de stad zitten. En ze willen natuurlijk proberen er weer onder te komen. En onder die lijn. En Grauw wie een van de onderste skippen in de regen. Dus ja, daar kwamen ze automatisch een keer in de buurt als ze verder het startschot onder die lijn komen willen hebben. Nou goed, dat bleek achteraf net nodig te wezen omdat het algeheel valse start was. Maar goed, dat wisten ze toen nog niet. Dus ze hebben dat toch geprobeerd om dus kort mogelijk voorlangs te varen, denk ik. En dat is correct mislukt. Het is een, dan komt ik alle per bij elkaar zijn hier, hè. Dan kent dit er ook nog wel bij, want het zit ze net mooi. Nee jong, nee. Als je de ellende in je groei heen krijgt, dan staat in het voetballen, maar als je in de hoek van de klap hem vallen zitten, dan kom je er haast net meer uit. En is dat dan een voordeeltje voor Grauwwest in de zin dat een algehele valse start, want daar kennen ik natuurlijk wel behoorlijk les van houden als die start altrogang weer. Ja, zeker. Ik zou zelfs als ik overwegen kan als comité zijn van op deze manier is de gewoon zo'n gelijk, we halen hem er sowieso uit. Ja. Voor alle eerlijkheid, hè? Want zo word je niet een kampioenschap beslechten terug iemand die een zo'n cruciale fout maakt. Nee, maar in feite mooi een commissie dat nooit was natuurlijk. Is de eerste of de laatste wedstrijd, het kan of degene in het midden van het klassement of de laatste. Ja, het kan niet gebeuren. Ja, nee, het mag officieel niet, maar ik zou het overwegen als ik wedstrijdleider weer. Ik zag ik er wel een verhaal bij, maar... Nou, Pierre, daarna je wedstrijdleider van steeds volgende keer. Ja, als iemand gewoon te betiet is en die is kampioenskandidaat, ja, maar dan is het er zelf verkeerd. Maar hier kan ze niks aan doen. Nee, maar ja. En ik heb gelijk elke, het mooi niet, maar stiekem. De rode bal die gaat eruit. Dat betekent 1 minuut voor de 4 minuten schat. Dus ja. dan beginnen we weer een mooi 4 minuten.
En zat de Sjen had Grauw er net al te volle keer van oproem. Want ja, een Helmhout was terug, dan is wel een aardige klap West. Hè? Dus dan moet die opstekker toch dwars op het Helmhout West staan. Nou ja, we shirt je niet. Nee. Misschien shirt die man voorop wat. Maar goed, kan het consequenties hebben voor de trimmerij? Een beetje verboogd. Ja, hij kan theoretisch een beetje in de bak wat steen nou. Hè? Want Jappie kwam van boven, of de Snits kwam van bovenin. Dus die had hem eventueel wat naar de bak wat verzetten. Dus dan kan die hichten wat verschillen. Maar die loopbieters die staan heel erg stief in de stangen. Dus dat zou wel wat mooi vallen. Dan zou er niet verbogen wijzen, maar dan komt de rondte. Maar dat is in het geval. Dus ik denk dat het wat daar valt. Hoop ik. Nou, dan krijgen we start nummer 2. Wordt de spanning even lekker opviert. En varen we nou nog maar met trekjes, koetjes. Het houdt wel in dat er iets meer rond op start is. Ja. Dus, Ja, en we zeggen ik mooi het voor sommige mensen net precies, maar we blijven de Japaner nemen. Dat is die gele vlaag en mooi de zwarte bal. Dat betekent, als ze nou te betiet binnen, dan mogen ze net meer, steeds maar het dippen nemen ze dat. Als even mooi een scootje onder de lijn gist er weer start. Nee, dan maak je boeten om de boetenste bij de startboeien heen. En dan opnieuw starten. Dus dat is nou, ze jouwen al even een waskorrentje af. Want ze wil natuurlijk net om het herstarten blijven. Dat is, daarvoor is deze vlaggen. Hè? ja, zeker dat het, de spanning heen oprent. Ben mensen toch geneigd om in ieder geval bij de start niks te missen. Ja, dat was er nou ik niet natuurlijk. Maar ze mooi beslist door die lijn geweest wijzen. Want dan ben je echt als laatste start. Want dan ben je inderdaad buitenom. Nou, dan hebben we nog een zwiddere sanctie. En dat is de zwarte kegel. Maar volgens mij wordt die bij de SKS net broekt. Hè? Nee. Want dat is het Sjoeverdini IFKS. Dan willen ze als tam te betiet bist, dan kerst gelijk niet hoe sta gaan. Ja, dan laat het bij de boomboer meestal in ieder geval bij de boomboer op het allerlaatste een boord met een zwart bord of een zwarte vlaag en dan kerst naar huis. Ja. Maar ja, die kennen we net dus, bij de SKS. Dus zullen we via ik net uitlezen gaan. Maar intussen leidt de Snitser Pan, zouden we hem nou nemen, nog wel in het wedstrijdwetter. Die mat er nog even bij. Die moet optrekken worden, hè? Want die heeft zelf net een motor. Nee. Eng is stuur meer. Dus ze wie al een boord van de SKS wie er achter om zijn voet te douwen. Ik zeg even niet in welke maat of dat nog slagen is, maar op een schermen. Hij leidt niet eens nog in het wedstrijdveld. Nou, het is een mooi koeltje. Wind krijgt treien, fjouwer. Ja, schitterend. Het is mooi zielbaar waar. Dus alle ingrediënten onwijzig. En dan hebben we nog een even Grauw Soerjoert. Dus voor de derde keer op Riegen kampioen worden kennen. Dat is eerst een keer gebeurd, maar Doe mag het wel weten. De Snekerpan. Ja, ondergetekende. Ja. En dat we in 2011, 2012, 2013. Het Veen had het ook eens een keer presteerd. En dat we in 92, 93 en 94. En heel lang lien is het eens een keer Jetter Grauwwest die het 5 keer op Riegen dien had. Nou, en dat wie de oerpaken van Willem Zwaga, Ulbe Zwaga, die in die jaren alles wonen. Ja, die wint die tijd wie die oppermachtig. Dat, daar hebben wij geen beeld meer bij gelogen, was hij nog wel ouder geweest. Maar als ik dat verhaal zie, dan kon hij wel koffie drinken de waai eerst, zou ik maar zeggen. Nou, en dan hebben we nog een lied statistiekje. En ja, hoe kom je hem er al hier om? Nou ja, het is natuurlijk boeken, nooit pluizen. Maar daar zeiden we toch wat aankomen voor Geertje de Vries. Dat is onze archivaris. En het had nog langer worden dan dat Heerenveen om een jongen hier kampioen worden is. Daar nooit langere skoft tussen zitten. En de laatste keer weer 2010. Nou, we zijn nu 2009, dus volgens de statistieken wordt Heerenveen het kampioen. Ja, nou, dat zou mooi wijzen. Dat meen ik echt. Ja, natuurlijk ben je blij uit je familie eerst werd. Maar deze jongens die zitten er al 2 jaar lang zo vreselijk dichtje aan. En ze zielen echt heel goed. Dus we zien het zo'n prima kampioen wezen. Wil ze al heel dicht waar je na je start zitten. En nou Jerk en Oorloos. Mag we even zien wat dat te zijn is. Maar dat zou de uitstel wezen dan, denk ik.
Maar sjuggers, hoe dicht al je we bovenop elkaar zitten. Of het is gewoon een passerend schip. Want we zitten op minder dan een minuut. Nee, we zullen hier geen oren vlagen. Het is gewoon nog... En nou ben ze er alweer dicht op. En waar zit er het zuidwesthoek? Of is het wat zijn? Wat zijn die komt van boven. Boppen aankomt. Of van stuurboord. Vingen helemaal bij de bopperste. Die had een vrije gehad. Die kiest een heel eigen start. Grauw zit wat opsluiten. Die zit er wat minder tussenin. Exacte tijd hebben we net helemaal, maar het zal nog minder dan een hele minuut wezen. Het is nog 50 seconden na de start daar. Het had het vinger wat rondte. Grauw met al deel horen. Die is wat te betiet. Het vinger die kan omheen. Snelheid, meidje. Ja, daar is het schot. En ik zie geen tweede schot. En dan hebben we een kleine start. En dan is het Jereveen een heel mooi vod, denk ik, Douwe. Ja, waarschijnlijk ligt het die, een van de bovenste skippen. En Lemmer komt een scootje achter het beeld heen. Ja. Kennen we niet helemaal de slagje ten opzichte, hoe heeg die luidt ten opzichte van de bovenste tonnen natuurlijk. Maar in ieder geval het Heerenveen en Lemmer die heeft vrije wien. Dus en je kan zelf beslissen wanneer ze verdraaien. En Lemmer zeker. Dus dat is altijd een groot voordeel. Lemmer ligt het echt wel aardig tegen te liggen als Heerenveen. Ja. Die kan uiteindelijk zelf beslissen wat ze dwangen. Ja. En de hele mannen vliegen hier ik de smaakmaker. En de noemer 1 hier. Toen we al heel soort hoenen hier die om de titel vochten. Ja. Die zielden er toen omheen. Ja, dit is echt de meest praktische keuze die de hele man een maatje kent. Want achter alleen maar onzielen het ze sowieso gezien. En ze gaan hier nou echt de vrije wind. Ze zitten net met die orenskip, met conclave. Ze gingen het om elkaar. Ik in de volgende slag kan ze zelf kiezen wanneer dat ze die maatje gaan. Ze kennen de winddraaiing wachten, dus ze kunnen alles zelf uitdwingen. Maar het liep erop dat Grauw helemaal in de orentuur, onder de orenturen van de orenskippen kan hij daaronder wijzielen. Wij zien even op het wetter bij Roelof Loosma. Ja, je merkt krijg die toeter dat we ongeveer een minuutje voordat het startschot voelde. Dat hier nevens mij te krijgen, maar die jouwer die het helemaal een rondje draaien moest. Omdat hij tussen de bal en het startskip trouw moest. Dus dat is wat er gebeurde. Jouwer sluit dus echt achteroon onderriegen en gaat achter de hele man aan. Nieuwsgierig is hoe Grauw er onderuit komt. Hij toch had er nog de hele tijd vrije wien, maar het is Huzem die hem opkeert. Hij kan net vrij draaien. Het Vingen kan dat wel. Die had een vrije wien. Maar Grauw kniept steeds heger. Jette ik ten koste van de snelheid. Maar liet het er ik toch wel aardig uit te komen. Dit is heel nieuwsgierig straks hoe het bij de eerste bopperste tonnen komt. Nou ja, als je deze mensen houden elkaar heel lang weet, dan is er de wien. En dan hebben we het hoe het Vingen. Ja, Grauw en Huzem. En hoe heeg komen ze nou bij die tonnen uit op stuurboord en binden dan al bakbordskippen. En dat is straks het verhaal. En hoe komt het Vingen met Lemmer uit? Dat is ik even nieuwsgierig. Kiezen ze ervoor, ze kiezen gelijk ervoor om erachter deel te gaan. Ja. Het Vingen die houdt wat deel, want die wil kosten wat het kost om bakboord bij die bopperste ton uit te komen. Hè? Ja. Maar dus Lemmer heel mooi voort. Ja. Ja, zo'n Grauw had zelfs wel wat wisselgeld, hè? En hoe komt Heerenveen mooi de hele mannen straks uit? Die weer er al eerder gang. Nee, die zit er helemaal onderin. Die laat ik nog een stuurboord. Voor eerst, nee, die laat al op bakboord. Die komt er aan. Dit is even nieuwsgierig. Zat nou liek het. Is het haast op aanvaringskoers. We zien even de horizon die vervalt net. Dit is heel nieuwsgierig. Als het Vingen voor de hele mannendeel kent, dan is het heel spannend hoe het komt. Die jouwer moet alweer draaien, want die zal... Nee, ik denk dat er even een dikke wienshift in zit. Nou, dat is heel nieuwsgierig in de storm, want dat is voor Grauw natuurlijk heel gunstig. Het verschil is 3,1 punt. Dus Jereveen, als hij net wint, moet dan fjouwerplakken pakken om hun voorbij te gaan. En dat die in het ziende, die kan aast op de streek wel eens heel beslissend Veen met Janne Waard. Nee, Jereveen ken ik net voor Janne Waardel. Maat mooi draaien. Is hij op tijd? Hij is in ieder geval al trouw de wind. Kan er op tijd op gang komen? Dat is dan ook een vraag. Ze verliezen als niks in een startmanoeuvre. Nee, die handling van de schip is fantastisch. Janne Waard laai al op snelheid en dan moeten hun nog draaien. En even goed pakken ze de wind er nog weer van langs. En kennen ze de ton al aan. We moeten even zien.
welke... Ze maakt hem stuurboord om. Daar is weer de Zuidwesthoeker. Die speelt het de dagen toch een regelmatige rol bij de zielerij van het Jereveen. Ja, en dan is het Veen, komt toch, hield dit, die liek zo En mooi die draait voort, hem maar... voor de kop. Ja, en daar is de boei met de gele Patriots. En daar moeten ze stuurboord omheen, hè. Dus zij komen straks, ze kennen hem ik net in één keer op bakboord onzielen. Dus ja, het Veen toch meer in de problemen dan we dachten. En hoe komt Grauw eruit? Want laten we het net vergeten, daar zullen we hier toch de focus op lezen. En terwijl Akkerum een hele mooie vlaag krijgt. Ja, Hoe? heel rom, heel Je heet. bent al sleet met de Tom. Ja, dat Nou al. betekent dat er toch aardig wat beweging in de windrichting zit, denk ik. Ja. Ja. Wat zijn? En als die wind naar het zuidwesten gaat, dan krijg je de Joures en de Akkerums, die hebben er toch meer voordeel van als ze schepen die nou door de boeg lezen. Ja. En dan is het toch het Veen wat onder in het veld bedarret. Het liek zo mooi. En Grauw komt er toch weer aardig uit, hè. Ken die de voordeel? Ken die voor Grauw voor Jenne Waardel? Nee, die moet ik de wien. En die shut hier de Gerben van Manem achter een lezen. Dus die zal daar wel tevreden mee wezen. Nou, halve maan, Zuidwesthoeker. die ken ik niet. Die twingt Grauw. Lemmer maat ik de wien voor deze hele ploeg. Het liep dat Jenne Waard en Akkerum die lezen aan de binnenkant. Ja. Want de hele zwik maat de wien. Nou, vallen we met een oors in de boeter. Het gaat je weer Spaans dadelijk. Ja, en dan gaan er toch een paar die proberen door stuurboord voor de halve maan langs te komen. Ik ben benieuwd of dat slagen. Dat kunnen we haast net zien, die Egypten. Maar Dat is Jenne Wat Waard. Jenne Waard. Ken die de voordeel? Die weer het, die weer het. Dit past natuurlijk nooit. Nee. Die maat omheeg, die maat omheeg. En dan is het de Wat? hele mannen die hier toch als eerste bij die tonnen is. Ja, maar die maat Jere, een ervaring. Jenne Waard jouwt je rondte wat de hele mannen kennen draaien. Want Akkerum zit er nog wat tussen. Akkerum die kniept hem in het gat. Ja, protest wordt erop en de vlaggen gaat omheeg bij de hele mannen. En dit weer oerduidelijk, Jenne Waard hier daar net wezen mocht. En Grauw liep het weer om de hele bende hinnen te zielen, hè. ja, die komt je mooi als bovenste betonnen heen. Dus Verheeren, Veen en Lemmers uit de Sjen. Dus niks aan de hand. Nee. Prima. Daar komt Lemmer nog staan zeker. Zelfde schepje Sjen. Dus ze zitten inderdaad toch wel heel dicht bij elkaar. En waar is het Veen? Die zit heel dal daarachterin. Die is nou ik correct om het tonnen heen. Ja. Kan die dan binnen troost steken en daar nog wat metertjes winnen? Ja, maar het is een Hier zangleers. Ja, het wel gong. Maar nee, dit is net de start die Sietse Brouwer een Taweenske. Nee. Hij had hetzelfde als de oude onder dagen wel vaker had. Wat slecht uit de en dan zullen ze de rest van de wedstrijd altijd weer naar voren staan. Maar ja, dat kon ze nou deze dag eigenlijk niet gebruiken. We moesten er nou eigenlijk van begin wel voor zitten. Dat is wel heel erg jammer voor de spanning in de wedstrijd in die zin. Maar goed, het is nog maar aan het begin, dus het kan nog alle kanten uit. Het zit nog heel dicht bij me, Freek, maar hebben we al een beetje een listje. Nou ja, het weer de hele mannen zeggen we die er als eerste die tonnen ronde. Die ziet het deun bij Jenne Waard die daar tussen woer. Akkerum kwam daar nog weer tussen van de orenkant. Die leidt dan voorlopig op een derde plak. En die Zuidwesthoeker zit weer in de voorrijn. Speelt weer een rol. Krijgt het daar aan de dagen. En Grauw is van de favorieten dan de eerste die we daar treffen. Voorlopig op een vijfde plak. Maar vlak daarachter nog weer de Lemmer. Dus die beide favorieten zitten in de eerste helft van het schema. Maar Jereveen noteren we op een 11e positie. En die moeten dus weer van achteruit helemaal naar voren zien te komen. Ja. De juist ik trouwens dat wie vorig jaar ik een beetje zei dat Zuidwest ook en de halve maan en Leeuw in het tweede week pas beter beginnen te varen. Hè? De schrekkers komen ze dan pas echt op gang.
Ja, misschien trainen ze net. Ja, of oors, hè, maar nou is de Skofje in die wedstrijd maar draaien. Ze steeds beter Ja. varen. Kom aardig in het ritme. Ja. En dat, Dat geldt dit hier ik voor Willem Zwaga. Ja. Alhoewel die vlieden hier in het begin al aardig piekte. ja. Maar dit binnen de koprenners. En wij ben ik benijd dat het de vlagen er nog gingen. Bij de hele mannen. Sjen Jennewoord. Voor het kampioenschap net wichtig. Maar voor de individuele wedstrijd doet het wel. Ja. En Grauw zit er safe, hè? Ja, dat is ja, dat is wat verbaren. We binnen maar aan het begin en er kan van alles gebeuren. Dat is eerst nog maar goed met snits gaan. Maar, dus dat kan hier nog half voorkomen. Maar de onderlinge podiumplakken, die is ik nog interessant. Nou, je lauwe twaalfde strijd op samen te zetten. Dus ja, er zit nog wel van alles in. Maar Grauw lijkt het redelijk onder controle te hebben. In elk geval de hele mannen een protestvlaggen. En het lijkt mij dat die daar alle jochten hier daar bij die tonnen. En nou is het straks waar het meest om bakboord loopt. We gingen nou bij, komen nou bij boei. Oh nee, we boei treien geweest. Nou, die boeien die staan volgens mij qua nummering wat verkeerd, of net? Ja, we zijn om boei 1 en dan geven we naar boei treien. En dan naar boei 2. Dus de kaartje houdt het correct ons om. We gaan nou op bakboord straks. Dus dan loopt Grauw aan de gunstige kant. Want daarachter zullen we die orenhekste tonnen. Dat is een heel iets kruisrakje, hè? Ja, een heel kort kruidrek. Zit heel weinig in. Maar heel licht waar wil het nog wel het vertuigen. Maar dat er wat shift zit vlak onder die wal. Maar dat is nou ook niet aan de orde. En Grauw zit inderdaad mooi aan de binnenkant. Lemmer liep het er net zo vier achter te zitten. Maar die heeft dan nog wel aardig wat skippen aan de loopkant van hem. Dus die krijgt wel moeite om leuk die boei te snijden straks. Akkerem had ervoor kiezen om helemaal stuurboord uit te gaan. Krijgt dan straks wat meer hele wien. Maar loopt wel aan de boetenkant. Dus dat is heel nieuwsgierig om dat straks te zien hoe dat uitkomt. Want het is hier de Zuidwesthoek. En Grauw die helemaal aan de stuurboordskant zitten. Kan Akkerem dan vrij voorkomen van die hele groep. En hier zien we de hele groep. En nou zien we even neer. Maar daar hebben we de groep weer. Ja, de wien een beetje naar links draait. Dan heeft Akkerem natuurlijk het voordeel van het feit dat hij leeg zit. Dus die kan de wien dan langer heel wien houden. Die oren krijgen meer verder wien. En gebeurt dat niet, ja, dan hebben we een iets kortere routevaart. Maar ja, dat is een van die afwegingen die moet je altijd maar bij de bomen in tonnen of lauws nog iets ervoor zelfs. En dan kan je daarop sturen. Wordt al wat lucht. Het is net volgens mij Grauw daar die naast de Zuidwesthoek zit. Of zit die daar nog wel wat achter? Nee, Grauw zit daar nog wel wat achter. Die herkennen we heel tijd altijd onder het gele kopje. Het is dus de protestvlagen van de hele mannen, daar kunnen we hem nou aan herkennen. Ja. En dat met Ljouwert wijze die er helemaal rug zit. Die hebben we nog net neemt, maar die komt er dan ik heel mooi waaien. Daar had ik even een goede wien. Nieuwsgierig, de boord-aan-boord situatie. Hier ken ik altijd nog een heel soort... Ja, gewoon dan hopen we maar figuurlijke slachtoffers vallen. En dan net in de letterlijke zin. Want als je hier om de hele vloot of onder de vloot leest, dan komen dan... Hij je alle wien te turen, hè? Ja, dan kom je 4. Je komt al 4 dik om een tonnen heen. Die metersbeeld kwijt en je hebt dan de eerste periode geen wien meer. En vaak kan je om een tonnen heen binnen kan je niet meer verder draaien. Omdat de achterliggende skip dan toch wel weer heger om een tonnen komen. Dus dat is helemaal opsluiten. Dit is nieuwsgierig. Loopt Akkerem vrij voor, vindt hij dat? Nee, dat vindt hij denk ik net, want hij houdt Jenne waterromte. Beeld knippert een beetje voor u, maar het is Jennewoord. Mooi een protestje, maar pakt wel eens eerst de tonnen. En Akkerem had om die hele vloot heen, hè? Akkerem die probeert ruimte te krijgen van de skippen die nou vlak achter Jennewoord aankomen. Maar ik ben benieuwd, ja, Zuidwestelijk houdt Del. Dan krijgt Zuidwestelijk het straks heel moeilijk om die tonnen nog een beetje om te snijden. Dat gaat net lukken. En die neemt Grauw mee. Ja, die neemt wel Grauw mee. Ja.
Zuidwesthoek neemt Grauw nou mee. Want Grauw Ken Grauw echt erachter net de draaien. stekken. Die kan ik net draaien. Nee. Want daar profiteert En de de hele hele mannen mannen wel. wel. Die kan wel achter het helmhout waar komen bij Grauw. Hier gaat Grauw onder een heel soort turen lezen. Dan komt er weer een hele vloot door hem heen. Oh. Vaar het veld uit. Ja, dat risico kon Grauw niet nemen. Dus ja, Dan is Akkerum nou tweede, die hele mannen treden. En Grauw die wordt nou voortbracht. Ja. De Jouwer, heel min start, die bezocht er ik nog tussen te komen. Nou rekkert hij de tonnen haast weer. Kan die helemaal het gat dicht houden. Het is... Huzum leidt er nou in nek al. Sjog eens even links, het grauwste scootje. De hele vloer davertje over het grauwste scootje heen. Ik kan haast nog wezen dat het vinger straks nog gelijk bij de grauwstes komt. Jongen, toch een liets beetje een inschattingsfout. En eindelijk kwam dat terug het Akkerum scootje. En hier die rocht van paard. Ja, zeker. Hij looi niet vrij voor Jenne Woord. Maar Jenne Woord looi wel vrij voor ten opzichte van de skippen die erachter looien. Dus dat weer een naaie skippen. Dus, dat ziet hij vrij voor van Grauw en van de Zuidwesthoek. Hij mocht die ruimte hebben. Nemen. Dan hier ze jeder hebben moeten of jeder deel horen moeten. Maar het is het feit, het is natuurlijk wel zo dat Akkerum kwam van onderen aan. Dan luist al haast van de onderste tonnen boord om boord met die oren. Ja. Dus ik vreeg mij aan dat de Zuidwesthoek draaien moest voor Akkerum. Dat ze die ruimte wel hielden. Maar ze dierden het in elk geval wel. Mooi als gevolg dat ze Grauw mooi in hun spul namen. En nou kan Grauw eindelijk over bakboord voort. Maar oh, Grauw helemaal in de problemen. Ja, dan zie ik nog in al mijn wijsheid daar te oreren dat Grauw het redelijk onder controle hier. En als je dan gebeuren de meest verrassende dingen soms. Nou, voor de wedstrijd natuurlijk weer heel spannend. Want waar is het veen? Daar is het veen, denk ik al. Die Sjurre Grauw weer dichtbij komen. Ja, die roeken naar je kansen, denk ik. Die werden bij de paar minuten geleden nog gedesillusioneerd. En nu ben je wel weer optimistisch, vermoed ik. Nou, Ze kiezen trouwens wel direct over de slag. Dat is wel heel mooi. Het is echt wel leuk om straks te zeggen, want dit is maar een kort rakje. Dan zeggen hoe ze daar straks uitkomen. Als het goed is, dan hebben wij het nou nog goed zorgen dat we Heerenveen en Drachten daar op bak komen en dan worden dus op stuurboord. Dus dat is weer een oude rekenmoment. Veen zet mooi terug. Die maakt extreme dingen van nou om naar voren te komen. Want hij weet, er moeten nou fjouwerscootjes tussen u en Grauw. En Grauw loopt nog wel heel tijd voor op het Veen. Ze komen weer oester dicht bij onze camera. Prachtig beelden hier over het wetter heen. Nou, maar even ziek, Helly. Want het is weer een echte finale. Ja, het is echt finale. Er zit bij van alles in. Ze zijn er weer bij, hè, Akkerum? Ja, Voorlopig gewoon weer op een tweede plakje. ik ben benieuwd of ze nou op stuurboord 4 nog komen kennen om straks die boeien niet een keer rond te zien op de bakboord. Ik zie wat gele boetjes lezen. Krijg in het veld, in het vorige shot. En dus het wedstrijdcomité het ergens een hindernis, een kunstmatig hindernis. Ja, daar lezen ze. Oh, dat is leuk. Aha, daar mat je omheen. Ja. Dat maakt is het een interessant, hè? Dat obstakel is maakt dat. het weer heel oors. Die stiert net op onze kaart. Nee. En dan kan je dus ook wij nooit die tonnen in keer horen. Dus, En Sjurre is even het Veen Veen. is al een eind voor Grauw hier. ja. En het Veen gaat gelijk door de wien. Hij ze genoeg rond bij Grauw, bij Drachten. Ja, dat kan. Maar Grauw loopt heger. Ja. Grauw loopt heger. Maar goed, dit is allemaal nog altijd in het voordeel van Grauw, want die had wat wikseljild. Die mij treien plakken achter Heerenveen eindigen. Nou moet ze draaien op draaien. Bakboord. Mooi. Grauw. Grauw met rode wien. Jongens. We krijgen weer het ideale scenario voor commentators. Dit is mooi. Drachten brengt Grauw voort. Ja, Cecilie gewoon wedstrijd. Ljouw het een voordeel. En Huzum voor Grauwdel. Grauw die Maar kelder bij achteren. Grauw met, dat ligt het haast. Nee, dit
We hier toe draaien plakjes, maar als de 7 tros hield, dan ben je er al. Ja, Dit keer vreemd. dit In is één rakje. dit is heel bijzonder. Hele mannen, die pakt als eerste de bovenste tonnen. Ja, dat wordt. Nou, Jenne Woord. Oh, jij wil ik een vlagen bij Jenne Ja. Woord. Ja. Dus, ja, sorry. Jenne, ik wie hier net zien dat Jenne Woord had ik een protest. En die kwamen er toch duidelijk hoe stuurboord aan, hè? Ja. Of zou het een trojouw protest wezen dat er nog geen boppen ziet. Nou, Ja, je weet nooit hoe de mensen op het schip het beleven. Hè? Lemmer, Albert Visser, ik voor Graudel. Ja, we beginnen straks maar eens even te tellen. We zijn dicht bij de bopperste tonnen. Ja, en wat is er al omheen? Dan moet de hele mannen dan nou ongeveer wezen. En daar hangt in die ek nog een reed vlagje. En dat wie helemaal een wiesing in de waard zeker. Hè? Ja, helemaal niet aan de woord weer dat. Ja. Het is Jere Akkerum wat Akkerum. er voorbij komt. Daar zit Huzum liek alweer heel mooi bij. Ja, Waar die kwam die in één keer bij? Nou, bent een voorzieltje. En zit hier dan het vingen? Ja hoor. Jouwer. Ja. Dit is de jouwer. De jouwer voorlopig op het 5e plak. Lemmer komt er ik nog tussen. Maar er wordt erop. Waar komt dat bij? Dit is de Zuidwesthoeker. Ja, die Hebben we komt nog op een het heel bord. tijd net. Oeh, Oh, dat zit is... hier in op het tonnen? Nou, Of de is dit kiekertje optisch nog. bedrag? De kiekertje nog, denk ik. Ja, kijk eens hier nog. De kiekertje nog. Dat komt goed. Waar is het vingen? Daar is Grauw. Gaat die nou vlak achter het vingendel? Ja, dat moet het vingen wezen. Er moeten nog wat meer plakjes tussen. Ja. Er is van alles gebeurd, maar voorlopig staat Grauw nog op de eerste plek. Ja. En hoe verder je straks in een wedstrijd komt, hoe minder je dit soort situaties hebt. Hè? Dit is haast altijd te voorspellen. Bij de eerste 2 tonrondingen, Ja. als alles nog bop op een koers zit, dan krijg je dit soort gekkigheden. We zien nog even op het wetter bij Roelof Loosma. Ja, want Grauw die heeft nou nog maar fjouwerskoetsjes achter hem lezen. Lauwert zit er deun achterop. En ze kennen de jongens van het Jereveense. En ik ken ook onder de gezichten van de man van het Jereveense dat er krijg wel wat meer ontspanning op zit. Want wat wieden ze gemietig bij die eerste tonnen. Wat balen ze. En nou is het om. De wordt we dronken op het dek bij de Grauw. Tammo die zit nog eens even vooruit, de adviseur. En dan moet ze bepalen hoe krijgen ze Jereveen binnen schootsafstand. Ja, en nou hebben we toch in het scenario dat Jereveen en Grauw in de achterlijn bedarjen. En dan keren de kansen voor het Jereveen in op een hele andere manier, hè? Oh ja, dat zijn dus correct, maar die punten, hè? Ja, want Grauw had 14 die ze voor het streekje kennen, maar Jereveen jongen. Ja. Nou, ja, in principe is het nou zo. Inderdaad. Grauw had er nog maar fjouwerskoetsjes achter. Ja. Ja, ik denk dat niet Dus dat ze maar wel eens omdenken. Ja, maar ik denk niet dat ze bleef. Nee, ik ben optimistisch. Wonderlijke wedstrijdje weer. Vliegen hier dachten we dat we alles meemaken hier. Dat zullen we nooit weer beleven. Maar maar gelukkig in sport is een protte mogelijk. En echt nou zullen we alle registers hier op Meloeken maken om bij te horen hoe de kansen hier per rak misschien wel verrooien. Want zal is je voor, zal is je midden, zal is je achter. Ja. En kan allemaal weer omwezen. Ja, wist je. En dat is ook het leuke natuurlijk. Kijk, wat saai is, hè? Dat is die altijd voorspelbaar wordt. En dan wordt het echt saai. Maar dit scenario hier we nog niet bedacht en bepraten. Maar dat gebeurt ook. Dus kijk eens voor hier ben we verrasteren de werkelijkheid en nou weer. Dus het prima sport. Maar als je toch al dat er al een aardig gatje komt tussen hier en wat en de hele maanden. Hè? Ja. Dat, Het is het vingen wat Boppe de Lemmer komt te lezen. Git Albert Visser Loeven. Dat liep het er als eerst net op. Het brengt ik net zo volle, maar ze brengen elkaar al een beetje omheen. En Grauw En daar zit zit- hier ook vlakbij. Die zit erachter. Dan hebben we de hele top treien Ja, hier is een loefpartijtje West. in de tweede helft van het veld. Want er zitten jouwen nog weer Boppen. Hoe komen ze hier nou weer uit? Dit is straks, kan er ik heel weer een gatje vallen. Het is Tiereneskirch.
En de volgende onderwinstje tonnen zal weer een heel soort slachtoffers opleveren, ben ik bang. Al luidt het veld wat verder op hoor. Ja, in de eerste trein zal net volle verrassing komen bij de onderboom. Maar in de midden kan nog van alles gebeuren. Nou, er zijn 2 protesten in elkaar. En dat is Jenne Wout en de hele mannen. Die lees ik 1 en 2. En die lees ik hier in 12. Rekken nu we de protesten even net mooi. En dan Jenne Wout en Akkerum op dit stuit. Lezen maar een heel iets beetje van elkaar. Maar ik, de noemer Treien, Lemmer, zou nou op 44,7 punten zitten. Het zou Jenne Wout wezen dat op 44,9 zit. En Akkerum dat op 46,9 zit. Dus het derde plak is ik nog heel nieuwsgierig, Joert. Ja, dan moet Lemmer dat toch nog echt versielen. Ja, dat is ook wel mooi. Dan had je dat aan alle rijden eventueel. Dan viel dat ik echt als vertjening, hè? Tijd van de dag. Grauw luidt wat boppen deze scootjes. Ljouwert, Drachten en Waardsijn. Maar we zitten nog betiert in een wedstrijd voor zelfs. Maar stel dit bloed nog een skoftje sa. Dan wordt het scenario voor Heerenveen om om te denken misschien heel iets onaantrekkelijker. Ja. Want je moet ik denken in hoe kan ik winnen? Ja, dat Je gaat nou om een titelstrijd. Ik wist het niet, maar daar zeiden ze het al. Maar dat zal hun ver zelf ik weet het, ja. Want als je er echt op een kampioens kon steen, dan kun je dat soort scenario's natuurlijk wel bedenken de dag of de jong ervoor. Ze moeten vlak achter Lemmer blijven, maar roem voor Grauw. Ja. Grauw houdt aan. Die weet al dat hij net weer in dezelfde situatie komen wil. Die wil het gatje vinden straks. Want hij denkt, je zit er 5 scootjes op mijn rij, op elkaar. Als die weer hetzelfde doen als niets krijgt, dan kan ik eens een keer in dat gatje doeken. Die neemt al staan. Lemmer houdt ik al wat aan. Zuidwesthoek zit er boven en 2 ertussenin. Zuidwesthoek en de Jouwer lezen in de gunstigste positie. Ja, je hoopt altijd maar, kijk eens in Grauw zijn positie, dan hoop je altijd maar dat Ljouwert in dit geval, of het daarachterliggende skipje is, dat Drachten, dat hij net beginnen te lopen. Dat is zo zinloos, maar ja, hij moet zo wel verdedigen, want ooit is hij kwijt. Ja, en dat brengt hij in zo'n rare positie ten opzichte van de boei. En de skip die verder lezen. Want Geert Ljouwert nou wat loeven of ben je al bezig met de tonnen? Ja, je weet alweer wat loeft. Ja. Grauw kan al net de ideale afstand van Lemmer houden. Die wordt alweer dwongen om niet Lemmer te gaan. En het is altijd een vertragend effect. Hè? Dan moet Grauw loeven, dan moet Lemmer loeven van Grauw. En dan moet Lemmer die Heerenveen. Maar iedereen reageert wat langzamer. En daardoor kun je heel erg mooi met elkaar in de tees komen. Ja. Want hoe dichter die op die tonnen, hoe meer ze dan bij elkaar kan binnen. En dan is de rond in één keer voort. Ja. Wiels Grauw zeggen, die wil graag wat vallen. Die wil gewoon wat net hetzelfde. En waar ze krijgt. Als ze krijgt. En dan hoop je terug een beetje dat om het aan door het stuurgedrag dat de achterliggers dat ik snap mijn mooi gaan. Maar soms dan denken ze dat Grauw zo dom is om die koers te varen, te bloeien. Als we hem heen gaan plotseling, dat is natuurlijk niet zo. En ze bloeien het jojo en dat scheelt een zo'n enorme in de afstand en snelheid. Dit is een heel mooi beeld. Hoe deze om de tonnen komen straks met Jouweren aan de boetenkant. De eerste binnen alweer in het kruisrak. We zoeken even op het wetter, want Roelof Lausman zit er volle dichter bij als us. Ja, ze hebben de poeden alweer in het wetter. Ja, ze zijn flink onder de rem in Heerenveen. Hier er al heel betierd in. En ik zeg ook dat Zuidwesthoeken het hem erin. Het hem de Nove krijg weer uithellen. En dan moet ze al je kleer wijzen om die tonnengoed te rond het kin. Ja, want nou hebben ze van de eerste onderwinste tonnen leert. Want ze komen alle hier keurig achter elkaar aan. En dan zorgen we de noemers. Ja, 1, 2, 3, 3, 2, 1, 2, 1, 3 zullen het zeggen. Maar die lezen nou mooi elkaar op in je richtje. Hè. Vinger voorop, Lemmer erachter en Grauw daar weer achter. Ja, dat is eigenlijk een droomscenario van de finale. Net voorom is je trein midden niet veel, dus we moeten zorgen dat ze vrij blijven van oren. Want dan kan ik nog les van krijgen of onvaardigjes mee krijgen. Dus ik kan niet alleen nog op mezelf pasje, op elkaar pasje. Maar ze moet ik op orenskip pasje die ik uiteraard van de wedstrijd zo goed mogelijk zielen willen. Lauwer die is al aan de remmen om Grauw bij vrij te varen. Grauw is aan de remmen, die wordt de score. Vinger geeft gelijk door de wien. Die kiest voor een eigen slag.
die gaat in onval. En dat ben wel van zijn wend. Ja, dat is er steeds. Dat is ook een enige kans. En de slag waar Zuidwesthoek en die orenskip inzitten, die is ik niet baar heeg. Dus ze hebben gelijk dat ze het proberen hier. Just dat ze er een beetje uitzakje. Dus de herskans dat Heerenveen een beetje heger opsteken kan ten opzichte van de tonnen als het skip niet op bak moet verder varen. En wat zal Grauw doen? Want de Grauw die wil vanzelfs zo dicht mogelijk bij het veen in de buurt blijven. Gaat hij hier achterom? Of kiest hij toch voor de slag rechtdoor? Ja, die ging er denk ik al terug. Ik zie er tenminste de vakklapper in. Ze hebben even, Lauw het even in de rem zetten wel, denk ik. Of zet ze hem dan weer terug? Ja, Jill Lauwer die er nou onder vallen, daar hebben ze nog geen les meer van. Nee. Hij heeft hem even opgeloofd en dan kan Lauwer het net zo heeg en dan heeft hij hem onder controle. Fijn, dank u. Maar dan krijgen we toch het eigenaardige feit in deze wedstrijd. Dat er een kandidaat bij is, een titelkandidaat. Die er belang bij had om zoveel mogelijk achterin te varen. Want die had de oren kandidaten achter hem nog. Ja, maar dan moeten die oren wel mooi nemen natuurlijk. De orentitelkandidaat. En ze koos de aanval. Dus je zit het dan nog in het scenario van we proberen in de voorwaartse richting te zielen en de zoveel mogelijk tussen te krijgen. Het is een appetiet, hè? Ja, in de hoop dat Grauwe ophouden wordt terug. Jan en Alleman die om hem heen zit. Ja. Wat zijn er lang waar? Die Ik ken er niet op. duelleren met elkaar. Echt ja, dat lang waren nou even zakje liet een vrije wing voor wat zijn langs te houden. Dat het lijkt krijgen of kennen het hegen, maar hij kan wel hegen. Maar hij doet even een slagje naar beneden, dan houdt hij die wien. Dan wordt die hoek een beetje hoors. Dan houdt de vrije wing ten opzichte van wat zijn. Maar we hier even bij Roelof, want er gebeurde daar wat bij die tonnen. Ja, er gebeurde wat bij de tonnenwaard zijn. Hing het nou ook de protestvlagen erin. Het wie wat aan dat vol op de kont knalde van Drachten. Het wie een flinke knal, hè? En kist het zien aan de kop van het scootje van wat zijn. Daar zit beschadiging op. Drachten zeg ik nou, ja, die begon wel te razen vanzelfs, Jeroen Pietersma. Maar of zij er nou echt een protestslagen in hingen, kan ik net zien. Maar er wie wel erop en geraas. En wat zijn het reden vlagje in het land. Nou, van Dijkdouw, ik zal even terug aan wat Roelof zegt. Wat zijn had boven op Drachten zitten, een onvaring. Misschien kunnen we dat nog even waarom hellen in de beelden, maar dat betekent dat ik in de achtereen toch weer rode vlaggen in het wanden komen. Hier moet het dan gebeuren. Een knal van wat zijn op de kont van Drachten van Jeroen Pietersma. En daar is dus het een en ander wat ik nog uiteten worden met jong. Ja, het is even zien dat Jeroen daar een vlaggenvriend wand hangt. Wie wat zijn, hing het al in. Oké, ja. Nou, dat is tegen in elkaar. Het lijkt het mij de moeite net waard, maar dat is een persoonlijke mening. Ja, dit is een beetje skeer natuurlijk, dus ik wil even weg. Ja, maar dat ontstiert je net uit. Dus, Nou gaat het Heerenveen een keer voor de Zuidwesthoekendel. Ja, ja, die ja, had toch een mooi slagje maken. ja. Komt hem straks wel weer op bakbootje in, want dat Zuidwesthoeken die gaat er heel deun achter del. En eruit. En draait gelijk, ja. Had het veen dan genoeg gong om er onderuit te komen. Het vrije wien wil te horen, maar je moet de ik door de wien kennen. Hè? En als je in de boppen hangt, nou dat lijkt het wel te gebeuren, want dat kost zoveel tijd en meters natuurlijk. Ja, en hier de bevestiging, maar oh nee, dit is nogal een van Jennewoord, wat die wiel je er in de wedstrijd. Maar die komt als eerste om de bobbetonnen heen. Ja, en ik vrij riant. Ja. De vraag is nou even hoeveel lijst het Heerenveen van de Zeilen die jouweren, die een beetje in lijn lezen qua onzittende wien. Maar goed, hij staat de Sjenlooid en aardig op snelheid, dus dat schijnt heel weinig te wezen. Lemmer, Oostjuwboord op de bopperste tonnen woon. Veen leidt wat onder Huzem en onder de jouwer. Daar is er wat last van haar. Maar zij kunnen de slag terugzetten. Ja, hij kent er ik niet uit. Hij kent er ik net uit. Hij zal het ik net wollen natuurlijk. Want heel nieuwsgierig om te zien waar ze hier uitkomen. De jouwer die had een mooi vrije wien. Die kent heger en heger.
Ja, Heerenveen met nou op snelheid varen gaan. En gewoon druk in die zeilen houden. Want heeg varen kan nog niet. Want het heeft wel les van die orentuigen die boven hem zitten. Ja. Ze houden snelheid erin. Varen maar wat leger. Het valt maar tot nou dan nog steeds mooi. Hè? Ja. Hij had dat. Vanuit deze hoek ligt het weer heel anders. Hè? Dan Ja. had er de vrije wien. Hè? Ja. Dan had jouw had ik geen les van. Nee. Maar het lijkt het wel, als we nou dat Lemmer daar links in beeld. En even de Rijndrippen eraan, dat die daar ik een heel mooi slagje hebben op in. Hoe komen zij mooi met elkaar? Jouwer maakt het zich een beetje los van dit groepje. Die had nergens les van. Nee, vaart ik heeg. Hè, ten opzichte dat Ja. het net als Huzum vergelijkt is. Ja. Of Huzum vaart dat gaat naar Heerenveen een beetje tegen. Maar dat is zo, het geen zin. Dus Heerenveen rent gewoon wat heger. In dit En moment. ja, denk je het Lemmer achter het vinger nog hield die tel. Maar Dat is wel heel mooi zorgen dat die de komt eerste straks. treien er al omheen binnen. Dat binnen Jenna Woord en de hele mannen en Akkeren. Maar is het Jouren die daar keurig die vierde positie vast bij te houden. En zit de Street daar vlak achter. Ja. Kan het vinger straks draaien voor Lemmer? Is dat God groot genoeg? De snelheid ik heen. Natuurlijk wat verder varen, omdat Huzum daar nog tussen zit. Ja. Maar ze kan wel heger. Wat weegt het? Ziet ze nou, dat lijkt het mij net. Vanuit deze positie ligt het wel van net. Nee, Krek ligt het misschien. En dan ligt het Ik net. wel dat Lemmer nog een slagje meisje moet. nee Lemmer komt bakboord op de ton. Hoor. Nee, hier. Het vinger, die gaat weer door de wien. Oeh. Ja, Ja. die stuurt hem voort. Voort. En dit is mooi voor Grauw. Ja. Die shove hier helemaal net, maar daar is het mooi voor. Ja, tussen Lemmer en Heerenveen. En zullen Lemmer we gaat grauw gewoon komen. terug. Die gaat terug, ja. Die zielt echt een beetje vinger uit de wedstrijd. Totaal reglementair. Want daar komt Grauw weer aan. Ja. En die kan gewoon in het gatje doeken. Ja. Ja. Weer alles op een kop. Ja, het is een mooie aanval van Heerenveen, maar de timing krijgt niet goed. We hadden het net zien kennen, maar aanzien ze nog wat verder terug zetten moeten dat ze gewoon op bakboord op de ton aankwamen. Maar ja, daar ziet ik nog horenskoetsjes natuurlijk. Ja. Je weet er niet waarom het precies tot die keuze komt binnen hè, van dat moment. Dat zul je dan niet. Maar inderdaad, een hele beetje verder met dan ze het oude gekend, maar nou niet. Nou, bij elke tonne kunnen we gewoon een compleet nieuwe volgorde opschrijven. Ja, want het ja. gaat continu over de kop. Het is levendig. Maar goed, we beginnen nou al wat groepjes te ontstaan. Dus de hoeveelheden skippen die wisseling hier van plak, Nee. die kansen worden steeds lichter. Het Zuffert vingen hield het moeilijker worden om die fjouwer skippen ertussen te krijgen. Want ja, de snelheid die Grauw had, die witte week. hè? Ja. Dat zie je eigenlijk nou in de eerste 2 keer gebeuren. Maar Ja, voor Heerenveen dan. want hier sjurgen we ze bij elkaar. Grauw loeft een beetje. Ja, nou gaat het scenario wel precies goed. Hè? Ja. Grauw had beide concurrenten vlakbij hem. Had hem net de kop gekmaatje litten door die hele rare slag. Nee. Ik heb geluk natuurlijk dat het Venel heel achterin ziet. Want hier een oorscenario gewoon dat het vind wel mooi te start. Maar ja, als is verbrande turf. Zeggen Ja. ze. Ja, dat mislukte bij Heerenveen van die toch een paar keer. Ja. Hè? Nou, dat is wel cruciaal. Ze hadden het altijd wel weer goed ophellen. Maar ja, nou vierde plek. En dat ja. Dat is just, en nou is juist het eerste het weggebeurd. En nog hellen ze wel weer goed op. Maar Ja. ja. Maar goed, dan moet je wel lezen. Wil je op plan B in werking stellen. Namelijk, als het voorin net de helling is, dan misschien achterin. Ja, dan maar- moet je toch in de buurt wezen. Ja, het zo hè. Want dan kun je ze dwingen. Ja, nou, ik ben benieuwd of ze dat plan krijgen. Nou ja, misschien kun je ze haast net oors meer. Nee, maar ja, je moet het ook verzinnen hè. Ja. En Lemmers zit er nou ook bij. Dus dat is voor hun scenario is dat alleen maar mooier. Ja. Want daar gaat het dan net maar om. Eigenaardige wedstrijd. Waar een hele broed er nog in zit. Maar op een game moment moet je inderdaad kiezen. Ja. Er komt aan een omslagpunt. Ja.
Krijgen ze de oude vorig hier. Als dat ene net haalbaar is, dan doe ik het maar op een andere manier. En dat moment komt nou voor Heerenveen. Hè? Hij kon toen de hele mannen net voorblijven, dus dat van een scenario vervoer. Ja. Toen had de mazzel dat Drachendert nog een beetje in de buurt ziet. En Ja. toen kon de rekken niet. Dus, daar is Jenne Woord alweer. Komt echt een beetje meer winnen op dit moment. Ja. Nog altijd de rode vlaggen in het wand bij Jenne Woord. Ja, prachtig beeld zeg. Hè? Vanuit deze positie waar ik ken hoe mooi die tuigen erop staan. Scherp als een mes. Ja. Prachtig is het. Die had al een behoorlijk gotje slijm met de nummer 2. Ja. Ja, hij rent het de hele tweede week al. Gerne woord is ik zo skip dat eigenlijk pas die tweede week is begonnen te zien. Nou, en dan vraag je jou waarom, want dat wordt het hele jaar hartstikke getraind, zeker terug hun. En wat er dan, waarom het dan zo'n verschil is, de eerste of die tweede week, hè, dat is een riesel. Hij rent heel genoeg, ze varen heel clever. Dus ja. Maar ja, toch een protestje in hun. Ja. En Ja. van uw eerpunt uit zitten ze er volledig in de fout. En het is natuurlijk de hele man hè, die op een tweede plakje looit. Ja, die wil ik wel weer een overwinning. Ja. En door voor die pool, Fred. Ja, dat soort crackers verleden die waren. Toen won ze het ook. Ja. Ja. Zo Jenne Woord wie toch wel heel typisch vond ik zelf. Dat zij in de eerste week in een hegere beroepszaak te landen kwamen. Dat won ze. En vervolgens hielden ze gewoon een viertje in de plak daar. Ja, nou Dat is wel lekker vier. Dat is ik zei. Als je in zulke situaties terechtkomt, dat is nooit meer goed voor de zielerij. Dat leidt oud. Het jouwt een bepaalde soort emotie aan boord in zijn team. En daar wil je daar nooit beter verschillen. Dus je moet je dat altijd zeer afvregen als je dat soort incidenten tot deze grootte verheffen wil. En voor die reeks te lang nog. Dat is zeker dat het in de eerste week gebeurt. Klaas Westerdiek, maar de hele mannen zet de slag tro. En Pieter Meter, mij Akkerum, die gaat tro de win. Die ziet een oorkoers. En ook de Jouwer is intussen om de tonnen. Rinus de Jong, je wordt ook in een vooreind te vinden. Mooi op een vierde plak. Ja, hele simmerik al, maar dit soort waar ziet ik altijd heel goed. Hè? De oude om de dagen bij het wat de hut op hier nog door de reden. Ja, vooral alleen maar in, hè. Dan Ja. kon er hem amper vooruit krijgen. Ja, en alleen maar 12 weken niet goed, maar dat het dan wat, dat wie het voorstel niet samen met dit soort waar, dan doet het heel goed mooi. Ja, heel nieuwsgierig wat had je nou even niet nog hol van die drie schippers schenken, wat denken ze nou, hè? Kijk, het verkeerde krijg zij wenning in op horen scenario's. Als ze die al bedacht hebben, wenning stellen we dat in werking, wenning gaan we dat proberen. Hoe lang is de wedstrijd nog? Als je de mij ik boord lezen, hè? Dus het zou nou het moment zijn. Als we nou zorgen dat Ja. het veen wat via de tros hield. En helemaal naar de rane en grauw naar de rane te brengt. Ja, dan zet ze het scenario nou al in. Maar als grauw gepaste afstand houdt en zich net verrassen liet, ze moeten gewoon uit de buurt blijven van het schip van het veen. Hè? Ja. Want dan kun je ze direct tussendoeken, ja. Alleen maar een paar keer opscoot. Die is nou voor de Zuidwesthoeken. En wat doet de Gerben van Manen? Ik krijg het weer even lastig, maar de Zuidwest ook, want die loopt hem gaan stil. Ja. Bij die boei. En nou gaan ze door wien en ze komen uit stilstand gaan door de wien. Ja. Dat is altijd heel link. Nee, ze gaan alleen nog ze stekken heeg op. Ze gaan net door de wien. Ze door het net af. Ze door het, en nou krijgen we hier weer een penibele situatie. Grauw die in één keer. Ja. Oh ja, die houdt het gat dicht. Maar komt dit goed? En dat, als er dan, Is dit al geregeld? dit gaat al hier goed, want als dan het helmhout er hok knalt, ja, dan best ik voort, hè. Je let we eens nog maar even een scenario erin gooien. Ja, daarom. Even Ja. naar de eerste Nee, keer. nee. Het is een overlevingstocht. Ja, Jongen. Ja, dat kwam uiteindelijk omdat het Zuidwesten kwam heel heeg op betonnen heen gooien. Ja. En dat moest er ik Dat wel, moest, hè. ja. Dat wordt dan net sowieso verloren.
Die skip maar in de meestal krijg je iets heger als hun. Dus ze moeten direct goed beginnen bij zijn onderwinstje boei. Maar nou het gauw wel krijgen wat Rijns graag wil, hè? Vrije wien. Ja. En de wien helpt wat om. We zeiden het al. Ze komen er al wat strakker in te lezen. Ja. En van de week had het steeds geweest dat Grauw, maar nou ja, hoe harder het waarde, hoe meer dat het te vertellen kreeg ten opzichte van zijn tegenstanders. Dus het is wel een mooi scenario voor ze. Het Veen, die gaat helemaal terug. Wils de Zuidwesthoeken al door de wien is, krijgt het Veen nou ik vrije wien. We komen straks op die gele tonsjes al. Die hindernis die er in lijn is. Ja, dat is ook wel weer prachtig eigenlijk. Nou, dan was ze eigenlijk gedwongen om elkaar los te laten. Ja. Dat is... En is het dan een hele mooie slager deze kant uit, dan ben ik een peer die erachter het Veen het ik doggen. Nou gaat het Veen door de wien. Ja, nou is mijn krek, hoe pak je hem hierop? En dan krijgen wij nog van mensen die u het scootje zien volgen op televisie en de radio en op de livestream. Ik altijd mooie berichtjes binnen. Dat heb ik altijd heel wies binnen, want we bezieken zo vol mogelijk uit te zieken. We hebben wel zijn dat het Veen al wat jij de 3 keer kampioen West is. Dat klopt ik wel, maar dat is al 3 keer bad. En dat is zowel bij Tjette Brouwer, Lammertzoon, dat is al 3 keer West. Die is 4 keer achter me kampioen West. En Tjette Brouwer ziet ze zo'n die 3 keer West. Maar ik zie van Terwisga in 63, 64 en 64 is mooi. Dat Jervin scootje en we zullen dat ze geen meter verlengen. Hè? Ze hebben Precies keurig bij de gele tonsjes del. En dan kan het wel eens een heel goed slagje West gaan. Ja. Ze zit in ieder geval heeg. Hè, en ten opzichte van Grauw heeg. Dus dat die wien nog ietsje zuidwestelijker wordt, dan zit ze in ieder geval aan de goede kant van de wiendraaiing. Ja, en dat is maar krek wanneer gebeurt het wel. Of gebeurt het überhaupt niet. En dan is het ik te hopen dat het die scootjes tenminste voor, we gaan soms even van het Veen uit, soms van Grauw uit, maar nou voor Veen dan dat in die slag ik nog een per oren daar een heel soort voordeel helle ha. Ja. Want er moeten nog 4 scootjes tussen. Ja, en die ben straks net meer verradig. Nee. Dus het Veen moet ik vooruit. Ja, die mut fruit. De Jouwer had van die hele groep de mooiste slag maken. Die is er aardig los van. En die zullen we nou om de bopperste tonnen heen draaien. Bij de Grutte Grienen, zoals het Lauw erachter heet. Daar komt het Veen, het beeld in Zielen. Links. Die wil op jacht naar Huzum. Die ziet het niet krijgt ik nog heel dichtbij je. Lemmer, ik een heel eind voortzielt op bij het Veen, hè? Ja. Die draaien ziet een deun bij elkaar ze krijgt. Het lijkt erop dat hij al aardig gaat maken heeft. Zo lijkt het. Maar ik vind het altijd lastig om dat in te schatten. Maar... Nou, dit denk ik dat wel goed te zien is. Ja. Want ze binnen al haast bij de tonnen. Ja. Huzum. Nog altijd op positie nummer 5. En daar is de lemmer al. Ja. Albert Visser in de middenmoot. Maar van de top 3 het meest voorlijk. Maar nog net 4 genoeg bij Jervin wij om in het klassement te klimmen. Nee, ze zitten nou zo dicht bij elkaar nog steeds in deze fase van de wedstrijd. En nou ja, zou we correct zijn, er binnen ze volle skip met de dingen die er tussenin komen kennen. Dus het wordt wel heel lastig om dat nog om onderling nog van plak te verhoren. Dan moet er echt weer rare dingen gebeuren. Westhoeken en Grauw de boppen in. Ziet ze Brouwer loopt op bakboord, maar Ja, Grauw liet hem net los. die had Die een mooi zitten nog slagje. heel dicht bij elkaar. En Grauw zal helemaal niks weer. Dat maakt het al je neer uit dat ziet ze voor hem zit. Het enigste is het scenario kent. Waardoor de Zuidwesthoeken. Ja, die kent Maar dan direct achterdeel, denk ik. Nou, en vinger met kniepen. Ja. Die met kniepen. Die
Die kennen wel. Kennen Wollo, nee. Zet Westhoekje direct achter Del. Ja, en dan is de Zuidwesthoek die Grauw wat opkeren kan. Maar het gaat naar voren thuis. Ik al aardig grut is. Het Veenskoot troon naar positie Zoon. Zuidwesthoeken nou achtste en Grauw op 9. Ja, dit kost een bul te diet. Dan zit ze Grauw met echt een hele dietlezing in de wacht dat de Zuidwest ook echt draait is en op gang komen is. Want dan komt Drachten. Ik weer heel dicht bij Grauw. Die maakt er dan wel achter Del. Die maakt heel erg Del aan. Maar daar is straks ik nog een gevucht. Wat is er nog al je mogelijk, Joert, op de Snitsemar? Zoals het nou lijkt, of zoals het nou stiert, is Grauw in koppositie. Virtueel leider in het klassement. Veen op een tweede plak. En Lemmer hield dit nog op een derde plak. Ja, op zichzelf kan er zo net zoveel gebeuren voor Grauw, maar ja. Ik kan me voorstellen dat je erop zit op het script dat je dan toch lauwer voor bent. Hè? Ja. Dat je het iets meer wisselt. Ja. En, Dan vind je een rare verdedigende acties dwan, hè, de voorzitter. nee, Dan, precies. Dus ze moeten USA oppassen. Ontwijken is op heel belangrijker dan het vooruitzielen. Dat zou ze zelf ook wel snappen. Maar ja, toch word je wel graag in ieder geval een van de beide concurrenten voorbij. Dat jou iets meer wisselt. En zolang ze achter Heerenveen zitten, kan je toch verrast worden. Ja, jij wordt voorlopig wel mooi een eruit. Maar wel in de witnesskip dat er een rode vlaggen hingen. En dat de hele mannen nevens mij daar wel een punt had om daar te protesteren. Dus het is maar wat het wurg is haast, hè? Ja, het lijkt me heel vervelend zien voor Gerhard, voor je schuutje, Jennewoord. Want je bent wel in, maar je weet niet hoe het ouder in de zaal. Waarschijnlijk lijkt het inderdaad heel simpel, een bakbestuurboord. Ja. En dan ga ik ervaren daar en hopen dat Klaas Westerdijk van de halve maand geen zin had om te protesteren op deze laatste dag. Maar had hij heel graag in willen willen, had ik denk dat de kans dat er een terug zit. Dus ja, en dat biedt de meesten op Jenna Woordschuutje natuurlijk ook. Dus het is niet leuk. Nee. Het viel niet goed. Klaas Westerdijk is dan wel dwaande een mooie reputatie op te bouwen. Want wat hij elke keer de Snitser maar wint. Ja, koning van de Snitse Mar, hè? Ja, als je trainen hier, ik hoop natuurlijk. Zou trouwens een heleboel skippen, maar ja, dat begint echt een beetje op je thuis verder te liggen. Maar al hele grote gaten in het veld. Dat zeggen we weer. En dan zal het voor Veen. Ik hield dit moeilijke wijze om nog gewoon zien te hellen. Ja, dan moet ze echt de turbo nog gewoon zetten. Of er moet al hele grote waarsverschillen komen. Dat, Ja, dat kan natuurlijk. Hè? Of ik heb een vooraan fouten ten opzichte van mijn matching en dat die stil komen te lezen. Maar als alles een beetje normaal verrent, dan, dan is het redelijk veilig voor de Grauwsters. Mocht het op plan B onkomen, dan moet er dan wel wat gebeuren. Hè? Want dan zou Heerenveen dan uiteindelijk op 41,8 punten uitkomen. En zelfs als Siel Grauw een tolve, dan had ze nog 41,7. Dit 10e punt, die kan Joert wel eens heel cruciaal worden. Grauw die moet al trekjende worden. Willen ze er skeer van haar, als Heerenveen ze naar achteren zielt. Nou, dan moet er wat gebeuren. Ja, dat scenario zie ik niet gebeuren. Nou ja, goed, dan moet Heerenveen erop gokken dat ze zelf tolfde worden en hun voortbrengen. Ja. maar Grauw zal alles doen natuurlijk om daar achteruit te Ja. zien. Ja. Ja, En dan maar rond, hè. dat zou wat wezen als het erop onkomt, Joert. Ja. Nou ja, we zullen zien. Hoe vier dat ze erin gaan, of dat ze er überhaupt op praktiseerd hebben om het zo op te lossen. Te proberen. Nou, kijk wat Elke zei, er zitten natuurlijk oeral adviseurs. Ja. Die het natuurlijk echt vooruit denken en plannen en alle scenario's uitloeken. Het zou wel inderdaad een heel bizar scenario zijn.
Helemaal nog altijd op de tweede plak, maar die had visite van Akkerum. En Akkerum die zielt echt als een speerjoerd. En die zou samen nog een gooi doen kennen naar dat eerste plakje hier. Of naar dat voorlopig tweede plakje dan achter Jenne Woord. Want die is al een eindboetenbeeld. En die Jouwer, nou die kan eigenlijk vrij moeiteloos die vierde positie blijven. Ja, de halve maand en Akkerum, dat werd echt nog wel een strijd, denk ik. Maar dat heeft van de week al een paar keer vaker gehad. En uiteindelijk moest de hele mannen dat meestal verlenen van Akkerum. En ze komen nou ook wat dichterbij. Dus, maar goed, ze zal er nou ook echt op gespitst zijn om ze er nou een keer achter te houden. Het is nog heel betiet in de wedstrijd natuurlijk. Dus dat is wel heel lang rijden om dat verdediging in de waai te rijden. Maar Ja, goed, in deze baan is het mogelijk. Jouw koer net zo goed hoe met de Hude Wien de laatste dagen. Dat is dan denk ik toch nog wat de trainingsarbeid voor nodig om het skip dan goed te mannen. En nou is de Wien wat minder en dan zorgen ze nou een heel mooi, ja wat zou je vierde plakje zien toch? De Jouwer. Ja. En ik huis hem gewoon redelijk safe op positie nummer 5. Had direct de nodige ruimte. Daarachter daar begint het eigenlijk pas. Van 6. Want daar hebben we de Lemmer, het Jereveen, het Staverse scootje en Grauw en Drachten. En die zitten nog binnen maar in de buurt. En die kennen me qua je plekje. Ja, het had ik wel wat te maken, denk ik, waar het begint kregen we Jouweren, maar wat verwaar hij je hand in het voorseizoen. Hij een hoop training kennen met Huddewien, of is het altijd betrekkelijk licht waar geweest. Dat je dan een heel ervaren team hebt, die lost dat dan wel op het moment dat het in de schutswielerij heel goed begint te waaien. Dan heb je wat nieuwe meisjes hier aan boord. Ja, dan ben ik kwetsbaarder op het moment dat het echt extreem wordt. En dat kennen we lichtwaar extreem, dat is ook heel moeilijk, maar Huddewien extreem is ook moeilijk. Dus dat kan ik een oorzaak wezen. Ja, wat zal er in de holle omgaan van deze skipper? Sietse Brouwer. Er komt aanst een punt in de wedstrijd dat hij misschien wel oorsom denken moet. Hij moet net te veel bij Grauwwij blijven aan de ene kant, want dan had hij geen controle meer. Maar hij moet ook even zien van wat had ik tot de hel in aan de voorkant. Nou, ik net volle meer. Nee. Die zit haast in de spagaat. Ja, daar zit zijn olie in, zat te zien. Ja, wat maak je? Ze staan nooit te denken, ze zitten maar in te zien. Ja, wat is er nog mogelijk? Welke kant uit? Ik denk zelf, maar dat ze gewoon proberen zo het mogelijk te zielen en dan misschien weer uitkomen. Dat is toch het meest natuurlijke gedrag van de sportmens. Ja. Dus ik denk dat dat wel iets is wat er echt in een holle zit. Dat is wel de aard. Maar ja, als kampioen moet je soms krom denken. Ja, dat is weer. Onverbiddelijk. Ja, dat is niet mijn sterkste punt. Dus ik heb het nooit dingen. Maar misschien dat hun het wel kennen. Dat is alleen nog maar mooi. Want dat moet soms misschien al. Ik ben benieuwd. Ja. Lemmer Seis voorlopig, Jereveen en Zoon. En dan volg je de Zuidwesthoeken en Grauw en Drachten. En dan hebben we de top 10 aan. Komen ze toch als nou de virtuele stand ik gast in en wat een hele dikke score al hier. Hè? Nou, ze hast 40 punten nog. Ja. En ik weet er nog iemand die is met 18 punten kampioen worden. Ja, dat ken ik. Ja, dat wie Douwe Visser. Dan kreeg ik zien wat voor verschil. Er wie ik nog iemand die waren met 16 en een hele punt kampioen. Berend Mink, maar daar wie een wedstrijd minder ziel. Dus die rekken we net mooi. Nee. Maar ja, dat weten we gouden jaren of net. Maar ik denk dat veel leuk toen ik verder uit elkaar gewoon. Ik koers volle makkelijker een inziel of een hege reeks en een hele goede reeks. Dat wordt steeds moeilijker. Ik de toppers, ik ben hele goede teams. Ze zitten soms zo tegen bij elkaar dat een foutje samen maken is. Dat zegt op Staveren. Nou, dan krijg je 14 punten. Dat speelt het allemaal mooi. Het wie uiteindelijk ook de bedoeling. Hè, om het zat te maken dat de kampioen en de laatste. Dat er zo weinig mogelijk punten tussen komt. Er moet altijd in je worden, er moet altijd in je lijst worden. Maar er moet eigenlijk geen 100 punten verschil tussen zitten. Want dat verschil is veel te groot. Nou, daar beginnen we aardig in te groeien. Ja. Ik vind dat een hele mooie ontwikkeling. En het is voor andere tekenen wel leuk dat hij tussen weinig punten hier. Maar dat zou misschien niet iets door de competitie van doen. Ja, dan kon hij in hele huis nog laatst feest vieren zeker. We hadden in hele huis nog ben wel kampioen geweest, ja. Klopt, ja. Ja, dat hij perfect hier. Ja. Maar dan een hele week zilver. Een paar keer in de Lemmer al de eerste dag. Nee, prima. In de mooiste hier. Ja. Maar daar ben je hier nog net wist van op de Snitse markt. Het liep het wel wat al hier
wat duidelijker aantekend te worden. Maar wij nemen nog geen voorschot op een kampioen. Want alles is nog mogelijk. Want dat hebben we niet schrik jongen. Ja, nee, de spanning moet er wat dat betreft helemaal in zitten. Je bent nooit de zekere dat je door die finish binnen. Je kan spullen kapot krijgen, of er kan een rare shift komen, of er kan een oorvaring komen. Je moet eerst maar gewoon heel rustig alles uitzielen. In dit geval grauwen en je tegenstanders op een kont zitten blowen. Zonder risico's te nemen. En dan heb je het relatief onder controle, maar dat kan toch allerlei omstandigheden samenwijzigen. En ik heb nog zoveel ervaring. Je kan je soms niet voorstellen hoe een Noorderhoed denkt en dan de meest bijzondere acties uithellen. En dan zeggen we nou wel dat Akkerum heel leidt aan de hele mannen. Kan de hele mannen draaien. Dat liep het mij net. Dat zou betekenen dat Akkerum nou in het tweede plak als coach. Daar zullen we de tonnen met de gele pet al. Ja, Akkerum die halve maan die mutten beslist helemaal oorsnijden. Oors het Akkerum rucht op romte. Nou, dat lijkt inderdaad niet te gebeuren. Dus ik denk dat Akkerum eerst om het andere keer. Ja. Krijg ik nog even een mooie wienpoester. Ja, ja. Dit is het hele mannen mooi heegzield. Ja. Dan herhaalt zich toch het scenario wat we van de week al vaker zien hebben tussen deze beide skippen. En dan zoeken Pieter Meter na een eerste plak zielen kennen. Want via de januari dan even mocht dat protest net terug in. Of mocht hij dat verkeerd voor hem uitpakken. Ja, dat is ik nog zo, inderdaad. En hoe komen we dan in het klassement? Dan maar we Geertje haar boekje even zetten. Nou, want dan zo het wordt nou nog pikanter. want Akkerum nou en Lemmer. Grauw, als we het scenario erbij pakken van achteruit zielen, die maakt dan tredje worden. Nou, dat zou betekenen in dit veld laatste. Maar als er 2 protesten voor hem zitten die beide uiteten worden, schoot hij terug. En wordt hij op basis van die 2 protesten, kan hij nooit tredje worden, maar wordt hij 12e of 11e, dan is hij binnen. Ja, dat Zo vier het al elke. maar er is die 2 protesten, daar zal maar iemand van tussenuit vallen. Nou ja, dat is genoeg. Dat is genoeg. Ja. Als hij namelijk 12e wordt, dan eindigt hij op 41,7 en Heerenveen op 21,8. En er is al in je huis, om dat nog even de meesten die letter inskegelen te Dat vertellen. bedoel ik. Het is Snits die in huis is, maar in Brutsen helm houdt. Dus ja, mochten de protesten terug in en het zielt staat terug, dan kan het vinger het scenario van waar we er eens al heel lang over hemel in. Dat kunnen ze dan wel vergeten. Ja, ja. Dan Nou. ben er niet genoeg skippen meer. Nee, precies. Nee. Nou, Nou. de algoritmes en de computers maar aan het werk. Ja, want, geef mij boven een petje. Maar ja, prima. Ik denk dat ik beter is. Gewoon ziel maar lekker voor. ja. Ik heb wel het idee dat er starig om meer wien komt. Dat ik zeg hierin aan de onderkant van het scherm. Dat de kapjes er steeds wieter komen te stingen. Lemmer laat ik behoorlijk aan scheef. En die leidt ik op een mooi. En daar has het scenario ik. Hoe zit het met Lemmer en Akkerum in het klassement? Want die zitten voor de virtuele tweede plak. Ja. Dat wordt ik nog wel spannend. Alhoewel Lemmer nou toch aardig nu voor de zielt ik, hè? Ja, ik denk dat het nou wel aardig safe is. Maar het in de wedstrijd even geweest, dat is Lemmer net voor het shield hier, dat het spannend wordt. Ja. Er komen om Heerenveen heen, er komen nou ik vierste volle rond hè, om het voor Heerenveen nog de mogelijkheid aan om vooruit te zien, zodat er meer skippen tussen hem en Grauw komen. Het moet echt komen van een mislukt iets bij Grauw. Terug gaat er nog een skip tussen komen, maar Heerenveen kent het niet meer bewerkstelligen. Nee, dit is eigenlijk voor Douwe Visser van Grauw het droomscenario. Ja, Het behalve... kan hem op dit start net vol gebeuren of hij zo al aanrijden brengen moeten. Maar daar had hij zelf invloed op. Ja, en dat hopen we maar net op. Dat zou wel een hele grote desillusie wezen. Ja. Dat kampioenschap. Ja, toch weer even het zangles. Ja, Het is wat saai nou, hè? ja dat krijgt nou een heel hoor wedstrijdbeeld. Hè? En waarom kiezen ze er net voor om hier de op- en deelbaan in te lezen? Daar wist alles van dit wetter al. Nou, omdat eigenlijk de rakken te kort binnen. Omdat de wien te oorselijk is. Dus dwars over de maar. Dan worden de rakken heel kort en de kerst haast niet meer een tonnen verhoring van positie ten opzichte van de wien en de blauwe boei, et cetera. Dat wordt dan heel ingewikkeld.
Dus hier de wind zuidwestelijker geweest, dan is het hem haast door de, of zuidelijk en zuidwest, dan is het hem haast door de hele maart lezen kennen. Dan hier het wel kennen. Ja. Want het is wel de wederopstanding van de, of de opstanding zelfs van de op- en deelbaan dit hier. Ja. En ja, iedereen weer de tieren, wie is mooi. Ja, er is eigenlijk, ik ging een manklang eerder hoor. Sterker nog, meesten zijn van nou, toen het net gebruikt werd, dat hier hoorde ik wel kennen, zeg maar. Ja. Dus mensen zijn er echt wel gelukkig mee. Piet Blauw is erin staan en nou, een liedje zien hier is een keer maar begonnen. Dat weer toen een beetje, ja, net zo, als baan zijn er niet mislukt, maar het publiek hier er weinig zicht op, omdat de wind toen rug uit zee kwam en het slecht weer weer. Dus dat we niet echt goed vallen en te hebben men er wat voorzichtig mee geweest. Maar het begint nou gelukkig weer om te komen en dat is voor de sport natuurlijk prachtig, want er zit volle meer in. Een enkele glas dat kan wel eens leuk zijn, omdat we hebben van de week ingezoend, er zitten de goede skippen bij elkaar. En dan houden ze elkaar wel beet, maar gemiddeld waai, Siel de eerste altijd een heel even en komen de gaten weer ontzettend groot in Kotskov getijd. Want in die hele Wiener en in, zoals nou ik, rekken die velden steeds meer uit. En het verder Wiener, wij terug had je weer iemand schouwen kennen, zoals mijn op- en deelbaan logisch is. Ja, dat is nou fut. Dit is wel veilig. Als het wingrafief 6 is, zoek het zeker zet waan. Maar als het heel ken, dan moet er natuurlijk een op- en deel in. Want dan haal je die verder wingraken. Verder voor de winst raken, die blijven vol leuker. Ja. Wil ze toch juster maar ik hoorde wien. Wie ik een stevige fiefs nou dan sites en een op- en deelbaan. En ja, dat gong ik goed al je. Ik ben wel wat materialen meegebuiten worden waait. Maar goed. Het is altijd een overweging. Hè? En misschien wat straks wel zeggen we dat het er altijd zijn leidt. Als er maar de ruimte jouwt. Dat moet er wel bij. Het is een proces. En dat is zien Lien, maar Piet Blauw is daar begonnen. En dat begint dan stadig om ingesteld te krijgen. Sommige dingen gaan langzaam. Maar het is natuurlijk ik mooi. Of tenminste een op- en deelbaan het liekt het eenvoudig. Maar je moet ik goed weten hoe je die baan erin lezen. Hè? Dat alles goed heeks en op een wien erin loopt. Want anders dan is ik mijn kant weer heel erg bevoordeeld. En dan is die spanning er uit. Maar waar is hier de spanning, Freek? Nou, zullen we dan toch nog even zorgen wat is er nog mogelijk voor het podium. Op dit stuit lijkt Grauw stevig op 1, Jereveen blijft staat tweede. En de Lemmer is 3. Nou, die zou dan concurrentie krijgen kennen van Akkerum. Daar zit een gatje tussen. Als ze zo over de finish komen, zodat ze nou lezen, dan zou de Lemmer op 41,7 komen. Maar het zei de plak. En zou Akkerum er 2 puntjes bij krijgen. En die komen dan op 44,9. Dus daar zit nog wel wat ruimte. Voorlopig dus Albert Visser nog goed stevig op de tweede plak. Ja, nou dan hoop ik, dan ben ik toch een licht beetje net objectief. Dan hoop ik dat het zo blijft, want die man is nou 3 keer fjouwer wordt in het klassement. Ja. Die wil nog wel eens een keer een stapje heen. En Pieter die had al een paar keer op het podium stiert, dus dan moet die nou maar even rustig worden. Maar goed, Pieter die zal er uiteraard net aan mij werken. Nee. Terecht. Nou had het verder net zoveel invloed op. Hij kan heel nog 1 plakje naar voren opscoren. Ja. En dat zou ik kennen, als dat dan wordt dat protest verliest. Maar dan nog. Nou scoot ik de Lemmer op. Ja. Ek dat. Die in Zingen had er dan net genoeg. Nee. Alleen maar met jongens zorgen dat ze net verder weer achteruit zakken. Dus je moet nou eigenlijk verdedigen op het achterliggende skip om de voorliggende skip en het kwijt te rijden. Dat is een contradictie eigenlijk, maar het is het eigenlijk wel. Hij maakt er niks meer tussen zitten. Dan is er wist van. Nou, zo zie ik hier echt de ranen op van die gele boeikes. Die hindernis die je leidt. En dan snijden ze in één keer die klap naar Boppeta. Sjoch, eens een keer zo mooi dat Akkerum het scootje. Want wel dat ik het vooruit, hè. Hij leidt wel aardig erin, maar hij bloedt een enorme snelheid houden. Ja. En dan kerst dat heel lang verschoven. Dat is gewoon een hele mooi uit dan, hè. Die wipwappen al volle meer. En die loopt kijk zuur even stil. Het loopt dan even stil, dat Trosje scoort met Veron. Ja. Wils Akkerum gewoon, die prikt hem omheen. Het skip rent uit zichzelf, steeds maar de hichting. Ja. En blijft dan stabiel onder een verste hoek lezen. Ja. En daardoor krijg je een enorme snelheid. Daar is Huzem al. En Lemmer kiest toch een orenroute. Huzem en Lemmer die zitten nog een beetje in het gevecht om plak 4 en 6. En het Jereveen bongelt nou
precies in de middenmoot op zo'n positie. Ja, En daar kan ze eigenlijk correct niks mee voor het kampioenschap. ze onderhel je hem ik net lekker. Nee. Het loopt wat terug in de wind. Ja, nee, dat wint het helemaal 100 punten. Wil ze alle rond te hielden. Hè? Dat Ja. gebeurt wel eens vaker als je gewoon skip in de buurt hebt. Wat we natuurlijk bij Grauw zeggen. Ja. Maar... en Grauw, die loopt boord om boord. Mooi drachten. Ja, ze bleven mooi volgen. Niks aan de hand. We zullen even bij Roelof Lausma, want die zit voor u op het wetter. Nou, we zien de krek aan de orenkant van het scootje bij je. Maar wat ziet Jereveen? De deun op die tonnen. We kunnen net zien of hij hem rekken heeft, maar wat ziet hij de deun op? Dus juist weer een protestslaagje, omdat hij mogelijk een tonnen rekken hier. Grauw dan, maar ik weet net, ik zeg net of een oor hem nou loekt, maar ik voel het heel dichtbij. Nou, nevens Roelof, even voor Douwe, die meenen te constateren dat de Gerben van Maan heel dicht bij die tonnen zit. En mogelijk dat ze daarom zo'n nuivere manoeuvre maken om hem toch nog te ontwijken. Zou dat een logische verklaring wezen voor wat wij zeggen? Ja, ze gaan even een beetje uit het roer. Dat moesten ze extreem naar beneden sturen om die tonnen vrij te varen. Klopt. Maar komt Sietse Brouwer dichter bij Lemmer. Dat liep het er wel op. Ja. Ja. Nog wel heel tijd Lemmer voordeel. Get stuurboord. Mat wel rond te gaan natuurlijk. Het vind je er nog wel achter. Maar het komt al dichterbij. Ja. En dan zeggen we dat Grauw ja, heel tijd last van drachten had. Die komt maar net los van die drachters. Nee, die houden elkaar mooi beet. Maar voorlopig kan het voor de Grausers nog een keer. Nee. Ja, vier wij de beste papieren hier. Kennen mijn gereest hard vooruitzien dat haar grootste concurrenten echt deun op elkaar zitten. Dat die voor hun binnen het zicht blijven. En dat dus het podium die heegste treden weer longkeren. De Lemmer is al ontverdediging, ligt het. Die draait boven het tuig van het Veen. Want die kent nog net de tunnel, ligt het mij. Dat is al wat voorbarig op dit stuit in de wedstrijd. Want straks komt het Veen weer op bakboord op die tunnel. En dan kun je direct nog wel eens les van haar. Ja. Ja, het is altijd het beste dat je de bakbeslag van het laatste oor uit de Ja. keuze hebben. Hoor. Maar ja, wij gaan makkelijk praten. Ja. Hier in Wij een lekker winddicht hokje en een wetterdicht hokje. weten het hier heel goed. Nou ja, boven dat voor het podium maakt het niet uit. Nee. Nee. Qua volgorde. En dat je nog 1 punt meer of minder erachter eindigt, dat is leuk voor de statistieken. Ja. Maar daarvoor zitten nog een paar skippen die toch wel weer wat in het zicht komen van het Veen. Nou ja, snelheid had er wel in de regel. Nou, en het begint weer te waaien. Hè? En dat het wel blikken die dat Heerenveen de oude de week ik heel goed vaart met de wien. Dus Ik vond het juster magnifiek hoe ze zielden, hoe ze wachten op de gatjes, remmen, zeggen dat de oren net remt hier terug, uitwieken moest voor de oren en wachten tot het gatje voelde weer als een roofdier sprongen ze iedere keer in het gatje en dat kwam ik correct uit. Ik vond het een fantastisch mooie wedstrijd van Sietse Brouwer. Ja, al zitten er zelfs een beetje oor, zo denk ik qua punten, maar qua zielen weer het een geweldige wedstrijd. ja, dat wie ik zei. Ze maken steeds de goede afweging. Hè? Van risico nemen op het moment dat het koelen. Dat het verantwoord wie maar een grote kans op winst. En dat het de risico heeg wie en de kans op winst liet. Dan leert ze het lezen. Dan komen ze op de iets aan de kant. Weer perfect zielt. Veen door de wien. Lemmer op de boppen staan houden. Hoe groot is dat gat? Het zullen wel een paar skipslengten wezen. Nog wel. Maar Ja, zo. het Lemmer moet nog een keer draaien. Dus Maar die ben ik al bij de tonnen. ja, ze kennen ervoor. Maar hoe dicht komt Heerenveen erbij? Die komt op volle snelheid natuurlijk nou op die Lemsterzon. Oh, hier
Zal Albert Visser nog net ongerust van worden? Ja, wij horen ik een beetje de tijd in de gaten natuurlijk. Want hoe lang zullen ze hier terug op 15 uur 34 hebben. Dus al uren en 20 minuten best want zielen. Wil ze het douwen wat te spannend wordt al hier. Die staat, vinden ze maar in. Ja, Nou ja, en hoe spannend wordt het? Ja. ben dat dan toch de familieband die ik... Zo dat dan ik gilde bijvoorbeeld tussen Albert en Douwe van Grauw. Dat je bijvoorbeeld Albert, die kent al wat met vinden van, hè? Ja, dat zou kennen, ja. Ja, maar nee, zo werkt dat helemaal niet. Nee. Mooi, hebben we dat ik ontzenuwd. Ja, nee, dat is wel eens vaker toch. Maar het tegendeel is er weer. We hebben in de familie altijd wel een hele gezonde competitie om de beste te wijzen in de club, zou ik maar zeggen. Dat is niks mis mee. Maar we gaan zeker niet elkaar helpen en dan zelf de slachtoffer worden. Dat doen we niet. Nou, het wie ik wat een RTL Boulevard vraag, maar Ja, die maakt het er eens zo nou en dan. Het Maar dan hebben we dat ontzenuwd. Ja. Ieder zijn eigen wedstrijd doet. Ja. Nou ja, goed. En misschien komt nog wel de fase voor Heerenveen van... Wat doen we? Ja. Zullen we mij in deze carousel? Nemen we genoegen met het zilver, treden hier op Riegen? Ja. Of zullen we nog naar Grauta en naar de achterijn? Ja, ik denk het eerste. En dat hoop ik. Maar je weet het nooit zeker. Maar zou ik die man kennen, dan kunnen ze dat niet aan. En ik denk dat het met scootjes is dat je op een gegeven moment herkennen moet dat iemand het beter dient heeft dit hier. En dat je dat soort onzin achterwege laten moeten. Maar goed, dat is een stem uit het verleden. Misschien geldt dat nou niet meer. Maar gemiddeld waar ben je krijg een beter geweest. Dus als het worden, is dat zeer terecht. En dat geldt ik voor Heerenveen of alleen maar overigens. Ze zijn alle hartstikke goed. Maar een liedje denk ik die de terugslag jouwen. De Grauwsters. Het liedje redelijk ontspannen, oerendek erin. Ja. Het lijkt haast wel dat ze wat aan het vergadering binnen. Ja. We zouden de prijsverdeling houden. Wat feest in Grauw. Misschien zit ik nou wel iets te verbarig, maar het lijkt ja. Nou, ben je nou ook even het gewicht ontverdelen op het skip? Want ik bedoel, een vaardenwinst rek, dan word je het wat meer niet varen, hè? Of naar het midden van het skip. Ja. Ja, dat het echt stiller is, dan word je het lauwer wat minder voor hebben. Begint het wat harder te waaien. En dan verplaats je de meesten wat naar achter. Eigenlijk komt het erop België wel dat het schip constant ligt leg. Voor en achter ligt het jip in de veert hebben. In liekwicht, ja. Ja, in liekwicht. Dus, en dan moet je huddenwien. Dan drukt ze meest een schip verroer. Dus dan moet je de meesten wat naar achteren sturen. En maar licht waar. Dan gaat de schip meestal wat achterover liggen, omdat je daar de meeste meesten zitten hebben. En dan moet je dat spel wat naar voren brengen. Nou sjuren we het een leeg achterdekt op het Grauwste scootje. En die hebben een teambuilding voor bij de mast. Nou is het wel duidelijk. De mat wat gewicht. Nooit Florenta. Nou, dit jou dus ook even de gelegenheid om nog even op een sjoggersvraag in te gaan. Er komt geregeld mail binnen bij de omroep. En dan zitten de meesten bijvoorbeeld uit Appelskeer waar je die normaal sprutsen tussen de bosjes zitten nou toch geïnteresseerd naar het zielen te zien. Die weten nog net alle regels. En wat hun een protte opvalt is, er lezen wedstrijdtonnen in. Die maken uit de deel uit van die wedstrijd. En wij hadden dan wel zo van, gaan ze de tonnen rekken of net? En dan is de vraag van, waarom maken ze die tonnen net rijtje? Nou, dat wist al wel. Ja, nou, dat zijn afspraken die maken binnen internationaal. In Chielsport, als je de tonnen rijdt, dan heeft de baan dus ook korten. Dus niet volledig zielt. Dat is een beetje de definitie. Dus als je een tonnen raakt, dan schoost die ton als het ware aan de kant. En dan heeft de afstand die er voor iedereen hetzelfde wezen, maar niet volledig zielt. En dan staan er sancties op. En dat is wel verschillend bij de SKS. Met iemand zien protesteren, het zijn een tegenstander of een wedstrijdcomité. En daar ben ik bij, dan kan je een rondje draaien en kan je er ook komen. In de SKS kan alleen maar 4 strafpunten, dat is een protestkrijst. En dan kan je hem op naar een ronde. Maar dan mag je hopen dat ze het protest eruit lukken, het comité of de tegenstander, maar dat hoeft niet.
In het internationale reglement is het ook zo, maar dat weet ik niet helemaal zeker. Dat als dan een strafrondje draait, dan best ik van de straf houden. Maar dat weet ik niet zeker. Klopt. Ja, Het gaat erom dat dan de meeste eerste mogelijke gelegenheid vrijvaren en een rondje draaien. En er zit nogal iets verschil in. En dat is het verschil tussen de SKS en IFKS. Bij de SKS maar een deel van het schip wol de tonnenruitje. En dat is mooi de geek. En dat mooi bij de IFKS net. En dat is het internationale systeem is, ik zeg, maar geen één deel van het schip de tonnenruitje. En hier bij de SKS maar nog de geek doen. En in het begin weer dat mooi de IFKS ik zei. Dan maak ik was gebroek van. Want dan leerden we gewoon de geek even zakje. Dat hele tuur even wat naar beneden. Dan komt dan nog wat leger. En dan hopen dat die hele tonnen mooi de geek maar rolde. 4 keer. Want wat je weet wel eens, dan skeert het eronder terug. En dan alsnog het schip rekken. Maar dat is even het verschil. Hier mooi ze dus wel maar de geek de tonnenruitje, maar net mooi het schip. Nou, even naar de actuele stand op dit moment. We zorgen helemaal vrij voor het scootje van Jennewoord. Maar een rode vlag in het wand. Daartussen Akrum op plak 2. Zonder vlaggen. Op het derde plak de hele mannen. Mij vlaggen, want die protesteren Tjen Jennewoord. Dat is de top 3 op dit stuit. Daarachter zielt de Jouwer, Huzum, de Lemmer, het Jereveen, Starum, Grauw en op het 10e plak voorlopig Drachten. Dat is de top 10 op dit stuit. En het wordt dreger en dreger om daar nou nog verhoringen in aan te brengen. Ja, dan kan je het mooi zien op het beeld dat de gaten tussen de schepen individueel ik al enorm groot werden. Dus het zal in niet uitzonderingen daar gelaten en los van calamiteiten zal er net zo kijken volle meer verhoren in de volgorders. Daar wordt het nou te duidelijk voor alle de onderlinge afstand. En dan kunnen we uw staren gewoon een beetje opmaatje voor een feestelijke happening in de familie Visser. Ja. Ja, wat dat betreft zitten de kans nu in hegen natuurlijk, want wie haast altijd draag. Nou ja, maar, het is nog steeds dubbelfeest. Ja, het is nog steeds dubbelfeest, ja, zeker. 12 podium. Ja, dat is prima de luxe. Dat gebeurt net zo vaak. Jereveen vlak achter Albert Visser van der Lemmer. Maar op het eindpodium is dat Krekkoers om. Want daarin stiert de Gerben van Maan en mijn Sietse brouwer Krek Boppe, Albert Visser. Wer direct Troddewien toch nog even een keer dat avontuur een beetje op zitje. En waarom ik net? Ja, tuurlijk. Gewoon leuk. Het heeft het podium net zo volle verzin, maar het is wel leuker om ervoor te werken natuurlijk. Dat is ook een beetje de strijd. Maar ik denk dat alleen maar ik al goed mij draait. Vermoed ik. Ik shut even net, maar... Ja, ze draaien direct mooi. Dat is een enige verstandige verdediging. Want ik al het niet meer om het podium te vallen hadden. Je wil je net voorbij spelen. Dus we blijven volop in de strijd tot op het lijst staan. Nou, dat is echt wel duidelijk, man. Hè? Dat het heel dit moeilijker wordt om een scootje voorbij te zien. De verdedigende partij, ja, die maakt je net zoveel fouten meer, hè? Nee. Het wordt steeds moeilijker. Omdat het gewoon steeds beter zield wordt. En er jij doorhand dat zeker in de eerste zo'n achterklassement zitten uitstekende teams aan boord. Ongeveer hier en daar met mensen die haast hun werk maken hebben van wedstrijdzielen. Dus dan wordt het maatje van een fout wordt minimaliseerd. En dus is het voor de als bij de staat er net bij is het voor de achterliggende schip is het ontzettend moeilijk om er voorbij te komen. Want soms in Jelwe de wedstrijd begint men al te verdedigen. Wil ze toch zorgen dat links in het beeld naar de Zuidwesthoeken om het tonnen heen draait. En de gotten aardig grut worden. En ik Grauw net meer last had van Drachten. Het is heel moeilijk te zien. Het is wat diezig waar, maar het is net als mij ophouden maar rijden. Ik zit er geen drippen meer op eens. Nee. Het is nou Grauw die daaronder helpt. Dus je denkt dat het wat droger wordt, dan begint het toch stadig wat meer te waaien. Meestal is dat zo. Als het rijdt, dan is vaak nog het rustigste. Ja. En nu begint het een beetje op te klaren en dan komt de Wienik sterker terugzetten. Grauw is al mooi los van Drachten. Die zielt ooit in niemandsland. En dat zal hun
worstwezen. Ja. Dat vinden zij alleen maar mooi. Dus, Ja, de Lemmer en Jereveen, die zitten duim bij elkaar hoor. Die maakt je er nog even een dueltje van. Ja. Maar ja, de street is voor een grutpad. strijden. Ja, daar is Jenne Wout alweer om die tonnen heen. Die gaat echt meters voorsprong nou op het scootje van Akkerum. Ja, en inderdaad hebben we het al eerder gezegd, maar ik heel mooi voor de Jousters dat ze na 12 toch hele zwiere dagen nou mooi voor ons zullen. Ja. Dan gaan we heel de winter in als dat het nou weer een hele moeilijke dag wordt. Ja, want het is toch voor een soort begin. De skip is ik heel dreig om dan maar gelijk bij die grutte jongens om samen eens even te sezen. En dan reken ik eens ziet ze er net bij. Want dat is natuurlijk ook een jonge begin, de skipper. En die is van het begin al gelijk uit de startblokken. Maar zo'n als Rinus de Jong, die zoon Jappie. En om daar die in dit geweld gelijk te mengen. Hè? Ja, het is ontzettend moeilijk. Hè? Dat just ik, als het redelijk weer is, dan just ze heel goed meekomen, maar wordt het extreem licht of extreem huddewien, dan is het gewoon volle moeilijker. En dan just ik die wat langer varende teams, just ik makkelijker naar voren komen. Dat is gewoon zo. En als je dat een paar keer verkeerd treft, ja, dan zie je gewoon een paar waardeloze dagen. En dat heeft gewoon invloed op die geestesgesteldheid, op die humeur en op die zekerheid die bij mij dingen denken te weten. En als je er eens even een zandaar erbij hebben, ja, dan komt het bij meer. Ja, het lijkt erop dat het Veen de Lemsters te pakken had. Wat is er nog mogelijk voor Heerenveen? Nou, het gaat om de eer in de dijuitslag. Maar ja, daar ben ik nog binnen wel een farm, maar ja, je scoort wel weer plakjes op. Ja, je zit dan nooit nog maar Akkerum en Lemmer natuurlijk, hè. Lemmer kan zich wel wat permitteren, maar net al te volle keuzen, want dan wordt Akkerum ook nog weer gevaarlijk voor de tweede plek. Dus als Heerenveen er voorbij gaat, met ze niet gedesillusioneerd reizen, met z'n tanden wat zakelijk zielbloeien, ziel derde maar wij gewoon achteraan, dan is er niet zo volle loos. En je geen risico's erin gaan in dit stukje. En Grauw moet gewoon dezelfde afstand houden van het Veen waar ze nou zielen, dan is er ook niks aan de hand. Nee. En we hebben het al eerder gezegd, de veld leidt al heel vier uit elkaar. Dus de kans dat je samen nog even 2-3 scootjes pakken is nou Nee hoor. heel dreig. Ja, dat is eigenlijk niet logisch meer. En als ze nou gewoon uit de protest blowen, dan heeft iedereen zijn plak wat er ons een beetje verdienen heeft. Laat ik het zo maar zeggen. Maar je moet je risico's erin gaan nou in deze fase. Dat is voor u wel jammer, maar, maar als je erop achter het helm zit, dan moet je even zakelijk worden. Nou, intussen is het kwartier voor Fjouweren West. En binnen wij dus ook nieuwsgierig wanneer de commissie hier een finish in het wetter gooit. Dat kan nooit heel lang meer worden, denk ik. Alleen maar die probeert onder Heerenveen waar te komen. Maar in deze camerapositie liep het dat niet te lukken. Dat Het is meer een loefduel nou. Ja. Bloed Heerenveen toch boord aan boord en met ze straks rond te hebben die boei. Maar Ja. dat hebben je wel eigenlijk niet zien. Dan zak komt Lemmer ik er in die cirkel. Ja. Ja, Lemmer is ontloeven boven en nou Lemmer loeft het Veen omheen, want ze matten de ton on deze kant ronden. En dan is het even te zien straks als het Veen naast hem zit, als net in. Ja, nou jouw ze del. En is het Veen dan boord aan boord? Want als het Ja. Veen boord aan boord is, dan Dat ben ze. denk ik dat. Ja, dat ben ze volgens Freek. Nou, dan geven we daarvan uit. En dan had het Veen toch de Lemmer te pakken. Maar het is moeilijk te zien, hè? Nou ja, ik denk net Ze dat horen Waarden heeft- ik ze nou horen heeft- nog risico's neemt. Want Nou ja, voor het podium had het geen enkele consequentie. nou is het duidelijk. Het is ik net een lidsbitje vanuit deze hoek. Het Veen had Lemmer te pakken. En daar is de Zuidwesthoek al. Oei, bakboord, stuurboord. Ja, dit mooi net. Net word ik al Rob terraast. En hoeveel scootjes hebben we er dan tussen? Sjurres. En daar is Grauw ik alweer. Ja. Hier is nog volle strijd. Auke de Groot. Je hoeft geen voorrang aan het Veen.
En wordt er dan protest heest. Ja, daar ga je ik net zo vol aan. Want als je ze eruit vallen... En daar is Grauw. Grauw die stekte me tussen. Die had een bijzondere mooie slag maken. Ja. Nou. Staat ze nou zielen, sjort het podium eruit. Grauw voor het Jereveen en Jereveen voor de Lemmer. Hoe mooi wordt hij in een shot? Hij is niet mooi bezig gehouden, maar vergek dus. Want dat zat te besluiten blijkbaar. Ach, Ja. wat bijzonder. De Lemmer die stekt hem erachter del. Ja. Nou, heel bijzonder. En Douwe Visser van Grauw zit waar die zitten wil. Ja. Namelijk in de controle. En daar hingen dan de finishvlaggen. We beginnen op naar de climax hier van dit SKS-kampioenschap. Naar de finish. En zullen dan aanst constateren dat Jenne Wout daar aanst als eerste oer de finishlijn heen gaan zal. En dan ben ik benieuwd of die vlaggen hingen bloed of net. Ja, dat bij Jenne Wout of bij de hele mannen zeker denk ik. Het is cruciaal. Dat is voor hun ik weer een tweede plakje op de besten als zielen ze nou zielen. Ja, ik weet niet hoeveel consequenties of dat verklaart zijn dat Jenne Wout eruit valt of niet. Nee. Hè? Nou, in klassementstechnisch jongens. Dus het is nooit leuk om in deze fase van de street om dan nog een keer naar die protest te gaan. Maar ja, als het een plak meer of minder in het klassement oplevert, kan het natuurlijk in zin hebben. Nou, zij lezen meer dan 10 punten achter Huzem. Dan kent ik een zo wijze dat hij helemaal aan de Hij druk wappert er nog steeds in bij Ja. de hele mannen. Ja. En dat zal ik, ja... Ging je voor het klassement zielen of steeds rug is rug, krom is krom. En het maakt het mij niet uit in welke wedstrijd dat gebeurt. Als het nou de laatste dag is of de eerste dag. Nee, zo kan je er in staan. Ja, de nummers 1, 2 en 3. En hoe dat straks nog uitpakt, dat we het hoogstwaarschijnlijk letter nog in. Hoe is de protestbehandeling op de laatste dag, Douwe? Want Die gaat in gezamenlijkheid met de Silrië. En dan bij eventueel hege beroepen dat direct uitsprutsen. oké, dus hege beroepen binnen, ja, wel mogelijk. Maar de onmiddellijk Silrië op zit er gelijk bij. Ja. Dus zij hebben gelijk dezelfde informatie. En dan kan denk ik in een paar minuten zowel het hege beroep behandeld worden als de juryuitspraak. En daar zit ik wat vaart achter zetten willen. Want we zitten hier natuurlijk maar een prijsuitreiking straks. Ja, Ja, en ik die even vergeten dat Huzem vanmorgen natuurlijk dat hegere beroep van Len hier. Dus ken de hele mannen dan wel eens een plakje opschoven. ja, en als dat een overweging is, dan kan ze wel staan liggen. Als dat nog zinvol is ten opzichte van die puntentelling. De laatste jaren wordt de kampioen nou eens altijd je gelijk bij het starteiland huldigen, hè, de eerste keer. Ja, dat is iets wat hier 3 jaar geleden of 4 jaar geleden voor het eerst dient is. Ik heb er nog een keer line, weet ik wel, in 2016. Dus ik weet dat dat de eerste keer weer, maar dat wordt ik wat een traditie. Maar het joert even zien of het is wel de bedoeling. Ja. Maar de wien is aanlandig op de kant van het stadeiland waar het dan gebeurt. En de wien neemt daar. Dus ik weet niet of het nou nog vertrouwd is om daar op Legerwal maar de 3 voorste scootjes in het klassement en het staat in jacht Lisse te kennen. Dus met even zien wat het scenario nou eruit ziet. Maar in principe is dat wel de bedoeling. Maar het is betocht om voor het publiek de kampioen huldigen kennen. Wat oors waren dat altijd in de feesttent. Ja. Vroeger in Snit zelfs leuk. Ja. En dat het is nou. Dus dan weer er voor al die mensen die jaren op het wetter weer net een mogelijkheid om even. Nou ja, zien dat de kampioen huldigd waren. Dat is wel heel mooi betocht. Ja, dat is eigenlijk heel raar dat we dat in het Jedder betocht hebben. Ja, dat is een voortschrijdend inzicht. Terwijl het heel vroeger, ik weet dat Klaas van der Meulen het eerste zilver scootje Utrecht kregen had. Dat heb ik het overlevering, daar ben ik gelukkig net bij, want dan ben ik wel heel erg hard geweest. Maar dat die had het eerste zilver scootje Utrecht kregen op het stadionland bij de oude starttour die er toen stond. Ja. Dus het vroeger weet ik, maar later is om allerlei redenen die mij niet bekend zijn, is dat verloren. We zijn nu weer een beetje terug bij af. Ja. Nou, wil ze toch zorgen dat er een behoorlijke poesterwien komt nou, Ja. hè? Ja. Ja. De witte baan, zorgen wel door, dat ben die komstrepen op het wetter. Dat jouwt om, dat er wel aardig naar de 50 zit.
Ja, Akkermlijn is kreeg ik behoorlijk op in neer even. Die moesten behoorlijk losletten. Dat is kinderen in de loft, hè. We zeggen steeds weer de fut. Dat achterland daar. En dat betekent meestal dat er meer wien komt. Wil ze de startkorter en nou dus omdoopt tot finishkorter. De 7 volden daar al lezen en deze man hebben we ook al in beeld. En die maakt je hun laatste slag nou op de finish aan. Ja, en dan zal Gerhard Pietersma, mijn zijn bemanning, in elk geval op dit stuit, toch nog een keer helemaal vooraan eindigen. Had net zijn beste kampioenschap zield. Maar leidt op dit stuit op het eerste plak. Wel nog onder voorbehoud. Hij had een rode vlag in het wand. Maar hij maakt nog een paar tientallen meters, denk ik, voordat hij het finishkort krijgt. Gerhard Pietersma met het Jennewaarste scootje. Het voetje ging al even omheen. Ja, het is beter om zo te sluiten als in de achterhoede. En daar is het schot. Ze bent er blijft mee. Jennewaard voorlopig de beste hier op de Snitser, maar op de slotwedstrijd. Zij komen als eerste over de finish. En bij hun wappert nog de rode vlaggen. Dus zij komen als eerste mooi de protestslagen oer de streek. Ja, ik zit even te denken hoe ik dan denk. Zo. Ze ben op een of andere manier er dan toch van uitzogen dat ze in hun rug stonden zeker. Of je kunt er maar uithellen. En hoop dat we de jaren er ook in zin in. Maar een soort onderhandelingen op afstand voelen. Ja, maar ze lezen Safir van elkaar. Oh, die communicatie is net meer mogelijk geweest. Nee. Hier komt de nummer 12 van Joert aan. En dat is Akkerum met Pieter Meter. Kunnen we omzien op een hele goede tweede weekend. Zielt hier naar een krees tweede plak. Maar het zal hem in het eindklassement net verder brengen als die ondankbare positie, die nummer 4. Ja, toch heeft ze op een paar uitzonderingen is nou natuurlijk, maar toch heeft hij 14 punten net op en rond. Maar hij is echt heel goed zield. Hè? Ja, dat is heel jammer. Mooi. De hele mannen. En Die ek een betere tweede week hier. Ek nog altijd die vlaggen erin. Die is onderwijs om daar de derde prijs hier op de Snitser Marinaal op te helden. En die zullen dan waarschijnlijk in het eindklassement naar positie nummer 1 in het linkerrichtje, zoals ze zeggen bij het voetbal in. En dat nemen ze toch mee als een noffelijk gevoel, want zij hier een hele drege eerste weken. Maar binnen de tweede weken vooruitzield. En dat nemen we mee zelfs naar de winter. Klaas Westerdik met de hele mannen. Heel netjes een trainerplak. En waar zit er nog meer in, want als het protestroos zet wordt, kan hij zelfs nog tweede worden. Nou, daar is Rinus. Ja, ik heb een mooie eindwedstrijd voor de winterjon om over te praten. Altijd beter als het zitje in de plak om het daarover te hebben. En dat je de burger moet voor Takemier. En je moet weer Takemier mee weer opnieuw beginnen met alles, te trainen. En dat je dan weet dat dit ik ken, is dat noffelijker dan dat je dat gevoel even een beetje niet hand hebben. Dat scheelt toch. Oké, nou. Dan hebben we de eerste 4 scootjes oer de streek. Maar de scootjes waar het Joert al een keer omkeert in het eindklassement. Die moeten nog komen. En die zitten Joert wel heel dicht bij elkaar. De koer haast een elastiekje tussen. Want ze laten elkaar net los. Wel mooi dat ze de zeilen direct even strikken en de skippen die over de finish komen. Dan hindert de binnenkomen de skippen niet, maar die flappen uit die teuren waai. Heel zorgvuldig is dat. Prima. Johannes Meter. Met het scootje van Huzum. Zielt hier naar plak 5. Ja, vanmorgen mijn bericht. En dan ben wij benijd wat er achterin gebeurt. Want daar zeggen we Grauw en het Veen. En die ben ik nog maar met elkaar in de street. Dit is heel mooi, Huzum. Maar ja, we willen de kampioen weten. Daar is het Veen. Daar is Grauw. Gaat het Veen gewoon op de lijn af? Of
Is er even een blokje om. Het scenario dat we 100 keer schetst daar, kunnen we nou weten of dat trok het ja of nee. Even om een visje naar erheen. Je mag je gewoon boven de startlijn trok zielen, helemaal zien het aan. Ja, dat Dan maar de finishlijn, daar hebben we het dan over. ja. Maar Grauw zit erachter, dus die is net op te keren. Dus Nee hoor, het is maar mooi vrij van elkaar. vrij, die zal jij de Remy dan Hutsielen nou op dit stuit. Ja, soms is remmen een heel groot voordeel. Ja, berusting. Dat hinden ze vliegen hier in deze laatste meters net. Nog niet, nee. Nee. Nee, dat kan pas later. Oeren later. Nou, de Zuidwesthoeker die pakt hier het zesde plak. Schild ik ontzettend goed in de laatste week. Ja. Die had de pech gewoon dat hij de eerste week heel beroerd trok aan binnen. Ja. Hij had dan toch iets met die romte nodig, denk ik. Maar we hebben op Schild hebben de laatste week in combinatie met de win. Maar hier zal dadelijk de ontlading wijzen. Want het besef is er vanzelfs al. Maar je matte altijd even officieel wacht je op die laatste knal die het definitief maakt. Jongen, wat zet is een mooiere serie Del. Want een hattrick, 3 titels op Riegen, dat is toch een zeldzaam hit. Maar Douwe Visser van Grauw, die flikt het, ja. Die had Shellitten wat er kent, die neemt een bak vol ondervinding mee natuurlijk. Biedt die jonge hoen nog altijd achter hem te horen. En bekroont dat Jirre met een prachtige titel. En eigenlijk, als we eerlijk binnen, is er niks op aan te dingen. Want hij is er de hele SKS bij geweest. Nooit echt een hele minne-uitslag. En dus is Jirre een titel voor Grauw. Een prachtige titel voor Douwe Visser en zijn bemanning. En zij maakt je er een memoraal kampioenschap van. En een hele oren ontlading als vliegen hier. Toen sprong er haast alle klinken uit het achterdek. Wat een spanning voelde het dan van hem al. Nou, hij kon het nou lezen dwan haast, hè. Ja, hij zegt het nou aan de schop komen. Prachtig. Maar ik even het besef van het is me toch slagen voor de tweede keer. Dat zeerst ik wel een beetje in die houding, hè. Even. Albert Visser bekroont echt een goed kampioenschap. Laten we dat net vergeten. Die hier natuurlijk een fantastische eerste week. En wint 3 titels. Ja. En we toch maar treden. Maar wel op podium nog. Wel op het podium en dat weer in ieder geval het grote streven. Nou, in ieder geval niet bij vierde worden. Nou, dat is Dat is langer. heel mooi lukt. En tot haast de laatste dag dan, nou eigenlijk tot aan de laatste dag de kans op het kampioenschap. Dus dan heet het fantastisch vaart. Toen het wat harder begon te waaien, iets minder nadrukkelijk de snelste, of mij van de snelste, als toen te stil weer. Dus er is misschien nog wat te sleutelen hier en daar. Maar ze had van fantastisch hield. Dan hebben we het podium binnen. Grauw de kampioen. Het Jereveen die wordt op het eindpodium tweede. De Lemmer heel netjes strijden. En het Ljouwerter scootje, ja, die had het Joert dan toch net te pakken. Komen nou op positie 11 pas oer de streek. Ja, het heel wisselend zielt, de Ja. dier. Het hele mooie wedstrijd, nou wisselt maar heel matige. Voor hun wel matig. Maar goed, ja, dat zou wel krekkeld zijn. De toeval bepaalt ik iets. Hè? Je bent toch in je eerste worden en in je laatste. En alles wat er verder is, moet er tussenin zitten. Dus dat wordt dan toch bepaald door de incidenties bij boeien. Of de start die Wolf net goed slaagt. Daar kan je niet zo vol aan doen. Dat is elke dag weer een beetje jongens. En de meest ervaren mensen die weten zich altijd het gauwst uit. Die bij na de situaties waar te manoeuvreren. Ja, en die schuift dan op het eind van de rit ik bovenaan in het klassement stingen. Wat zijn? Wist Joert de nummer 12 is ook in het klassement de nummer 12. Komt hier oer de 100 punten ook in het klassement. Maar altijd nog minder als dan van het scootje van Langwaar. Die stien al op 111 punten, daar komt Joert tredje bij. En dan hebben we 124 punten in één kampioenschap. Ja, ik denk misschien net een record, maar het komt er dichtbij. Ja, Het is, daar moet ze echt aan de gang. Ja. het wachtje is dus nog op het scootje van Langwaar met Jaap Zwaga. Die zal na elke dag en dadelijk in het beeld verschijnen. Zie je hem nog net? Of zou die dan toch eerder het wedstrijd beter verlitten? Hè? Dat hebben we dan mist. Dat hebben we dan mist, ja.
Zoek kennen natuurlijk dat er ergens wat gebeurd is. Dat wij net meekregen hebben. Ja, nee, dat komt er aan. Derde er al. Langwar, die sluit hier het SKS-kampioenschap definitief al. Hij is de laatste die hier het wedstrijdwetter dus verliet. In al eerst hoe de finish komt. En dan hebben we tredje scootje zien. En dan weten we dus dat er één scootje dus net finished is. Wij zien even bij Geertje de Vries. Ja, ik ben hier een grauw dat het vanzelfs dat ze hartstikke blij binnen. Douwe Visser, het weer een aparte wedstrijd weer, want je zit de laatste dagen heel tijd voor en deze keer even net, hè? Nee, nou, dat zie je er hartstikke goed uit. Alleen nog we kwamen tegen Tred om die boppenboei. En ja, ik denk, nou, dit ziet er goed uit en hij ran niet goed, dus wie het mooi winkel achter je fjouwer. Dus, maar ja, toen gingen we wat te vol omheen. Hele mannen die joegen nooit del. Westhoek, want die ziet er tussen volgens ons. En wij lijnen nou te wachten tot Zuidwesthoek omheen, maar die gingen rug uit en wij remmen. En ik kom er nooit achter, want dan hing ik hem op het roervlind. Maar ja, toen hebben we jongen weer heen gegaan. We gingen van Traaien naar achter de Heerenveen en Lemmer. En toen ran het nog steeds wel goed. Dus toen konden we wat inhalen, maar Zuidwesthoek kreeg net een paar keer de jip achterlangs. Ja, en toen begon het te waaien en daar hingen wij het net kleven, dus daar moesten we bijstellen. Maar ja, goed, Heerenveen en Lemmer die zitten nog steeds vlakbij. Maar wie was dat? Heerenveen, daar zit één tussen en er moesten twee tussen, maar geen draaien. Dus dat is nog steeds wel te zien natuurlijk van. Ja, dus heel iets van hoe luidt het hier achter us, voor us? Albert, we moeten daarheen, hè? Oké. Ja, tellen en toen kwam erachter wat tegen buis. Ik denk, nou dan ben het haast waar. Nou, die konden we weer een beetje fut varen. Toen kwam Heerenveen bij Lemmer. Nou ja, die ben ik even bezig geweest. En toen zitten we ze weer op een kont. Nou ja, toen weer het kleer. Maar bij deze boeien, daar hebben we het zelf erg moeilijk maken. Hier we daar achterlangs naar kennen, maar dan hier het publiek net spannend geweest. En dat wist wel, dat doen wij net. Maar dit weer voor u spannend genoeg. Want toen maar die harde wind, hier we het er net helemaal klaar voor. Juster en wie te makje. En nu hier we het op winkelkracht draaien heel steen wat het bij de staat weer. Ja, je kent net alles natuurlijk. En je kan wel 4 litten, Anne kan wel 4 litten, maar dat valt nou. Dus, maar goed, het is nog. Dus net maar de afsluiter die je graag willen natuurlijk. Een puikenwedstrijd. Wat winnen we? 8, 9? Ja, net volgens mij weer Heerenveen zo'n in je macht. Nou ja, dat is En Lemmer, joh. Dat is net de wedstrijd waar je maar finishen willen. Maar dat wie ik net het punt. We moesten Heerenveen die moest net draaien voor ons wezen. Dus dat is leuk. Ja, wat een sprekweterval is dit dan, nooit aan kampioenschap. Wil ze ik denk van de zist wel helemaal oeremus wezen van het kampioenschap. Ik kan het nog zo noffelijk analyseren. Ja, maar daar kan je de hele middag wat doen uitdenken van wat er allemaal gebeurd is. En ja, het weer zo verschrikkelijk spannend toch wel. Dus, ja, ze is dan toch wel op dat achterdek van hoe... Ja, nee, maar de kriebel in de buks is maar. Ja, omdat we net de macht hier die we juster en erjuster hier, dan heb je het zelf net zo goed in de hand. En daar hebben we een hekel aan natuurlijk. Maar ja, dat wie je schuld. Wij hier de eerste route rond hartstikke goed. Staat weer goed. We konden haast voor de Zuidwest ook lang. Dan hier we eerst geweest en voort. Ja, maar ja, en wij hier een groot gevaar natuurlijk. Protest wie eind oefening. Dus ik was zo verschrikkelijk voorzichtig. De eerste cruiserak, nou, ik denk we kennen van Zuidwest ook langs. Maar dat hebben we al eens vaker gehad. Dus geen grappen, we hebben mij draait. En dat kon zeker zijn protest, dan weer het eind oefening. Ja, en dan kom je hier. Ja. Ja, dan komt je hier. Nou, de kampioen van 2000 op naar Douwe Visser van Grauw. Dank u wel. Ja, een prachtige kampioen. Een prachtige kampioen. En ik een mooi moment. Het is de 74ste editie van de SKS. Hij pakt zijn derde titel op Riegen. Hij had er natuurlijk meer. Maar wat had er zield, hè, dus 14 dagen. Ja, fantastisch. Het is dat het protest in Staveren vallen is. Dat waren tot nota spannend. Maar dat paste eigenlijk niet in hun reeks. Ze hebben zo vreselijke degen en voorzichtige zield. Echt op basis van macht en goede trimmen naar de daai, naar de wind van de daai, wat de Jorik zei. Heel verstandig. Je kan maar op één moment kiezen en dat is bij de start. En dan moet je goed voorop hebben, steen hebben. En
Ja, giet het letter hudder of oorswaaien, daar heb je geen invloed op. En dat soort keuzes, dat is gewoon geweldig. En maar dat betelt zich uit. Ja, hadden we dan die reeks toch even besjoggen. Alleen nog op de Veenhoop een keer een achtste. Nou ja, Kleer, dat had ik mijn lotting te krijgen en mijn omstandigheden, smel wetter. Maar voor de rest, nou ja, een keer een vijfde plakje op Woudsijn, vierde in Elehuizen, een tweede in Grauw, een derde op Jennewoord, een tweede op Terhenne, winnen in Langwaar, winnen 2 keer op een Lemmer. Ja, het is een reeks om er een rinkje te halen. Ja, zeker. En ze weten die risico's te beperken. Hè? Dat is zo mooi om te zien. Want ze hebben ook wel eens hier in Schild, dan best er wel knap bij mij komen. Maar dan rennen ze vaak het risico op meerdere protesten. En dat moet ik aan je achterstaan. Maar dat hoeft er nou niet. Ze winnen hier winnen ze er heel dichtbij. Bij die voorste 2 rijden. Nou, ze hebben heel mooi Schild. En ze vallen ook de risico's vermijden. Ja, alleen nog in staven, dat weer jammer. Maar nee, heel mooi Schild. Qua trim, maar ik qua de manier hoe het spel op het schip stiert. Maar hoe ze de cruiserakken benaderen in mijn leven. Prima, heel prima. Echt een terechte kampioen. Nou, dan is het toch net staddaal aan naar de Oors te zien. Ja, het valt met de wind dus mooi. Ik kan stuk op bevlagen op het vooronder. Hè. Dat gebouw wat er stiert, dat vooronder. De vlagen die wapperen niet al te erg. Ik ben een beetje bang dat het te hard waaien zo. Omdat Paulus Mike zei hier van zo meer te waaien in de ring van een beetje. Maar gelukkig valt dat mooi. Zodat we deze, nou ja, buitendoorhuldiging toch terugvoeren kunnen. Ja, ik wil toch nog even maar die over het scootje van Jereveen. Die jongens die zullen er nou voor de treden hierop. Voor het treden hier op Riegen eindigen ze als tweede. Dat is dus ik hun meeste resultaat. Ze debuteren mijn tweede plak, vliegen hier tweede, nou werd tweede. Ja, die kan eigenlijk maar in het reetje heger. Maar dan hadden ze misschien wel de pech dat ze in de generatie Douwe Visser Grauw zitten. Hè? Ja, dat is lastig. Ja, ze doen het fantastisch natuurlijk hè, voor zijn jong team. Maar je krijgt al hoe moeilijk het soms is voor jonge teams om te schakelen in die verschillende wedstrijden. Hè, verschillende types wedstrijden, maar verschillende waarsomstandigheden. Nou, dat doen hun uitermate goed. Ja, en als dan trekken elke keer als je tweede bent. Ja, omdat er iemand is die dat schakelen nog ik goed ken en ik nog wat meer ervaring heb. Ja, dat is lastig. Maar goed. Ze zijn nog jong, hè? Ze kennen nog wel 24, 30 zielen. Dus er komen nog kansen zat. Ja. En als ze dit niveau bijhouden, dan ja, dat is een kwestie van tijd natuurlijk. En dan krijg je er een passie dat ze kampioen worden. Ja, maar laten we wel wezen, die gaan een mooie reeks. Hè? Die in de eerste wedstrijd op Grauw eigenlijk, daar rekken ze op een 9e plak. Dat wie achteruit hun meeste wedstrijd. Geen protesten verlenen. En nog een keer zonde op Jennewoord. Maar voor de rest, ja, en zonde op Langwaar. Maar voor de rest, 2 oerwinningen, een keer tweede, een keer derde, een vierde plakje. Zij zitten er verder wel goed bij. Ja. Maar krijgt net goed genoeg. En ik heel goed shield, hè. Op de dagen dat ze niet goed starten, maar je altijd een Peru komt, zeg ze altijd naar voren komen. En ik werd mij het verhaal wat verdouwen ik hield, voor Grauw. Dat ze wel naar voren kwamen, hun kansjes pakken, maar als de kansen die ze pakken gewoon te veel risico opleverden. Dan lieten ze het achterwege, dan wachten ze nog een ronde. Dat is heel mooi shield. Nou ja, en dan mag het vanzelfs even over Albert Visser van Grauw, want dat weer de smaakmaker van die eerste weken. Begin 6 wedstrijden in de shield, toen hield er 3 keer won. Ja. En hij had een heel groot part van dit kampioenschap op nummer 1 stier. Ja, ik denk dat ze dat als bijzonder vervelend ervaren zullen. Dat is gewoon zo. Je wil een lauwer van 3 of van 4 waarschijnlijk. Lauwer naar 1 tafel naar de tweede plak. Als van de eerste plak naar de tweede plak waarschijnlijk. En toch denk ik dat hij bleed is. Want ja, voor het eerst in je leven op het hoogste podium komen, dat is echt een prestatie. Ja, nee, maar dit is prachtig. Het is prachtig, natuurlijk. Je bent blij dat je op het podium staat. Want nogmaals, hij is, ik zag vaak viert geweest. Dus dat hij helemaal niks weet. Dus dit is prima. Het is alleen nog heel jammer voor hun. Het kampioenschap verhoorde er niet om. Het is een prachtig kampioenschap geweest. Maar toen die het eerste week gemiddeld waren, wat lichter waren, weer ze eigenlijk wel mooi van de snelste. Ze rond het heegste, kon dezelfde snelheid erin als iedereen. En in de tweede week gingen ze dat toch wat meer. Maar die hudere wien, gemiddeld wat meer wien, gingen ze er toch wat meer moeite mee. Ja, en werd hem dat dan niet zit, dat zou ze zelf ook wel uitvreken, denk ik. Maar dat kan je van de buitenkant houden, zoals wij dat zeg ik net zien. Maar dat het oplikken niet uit de resultaten. Zeg maar. En dat is wel jammer geweest. Voor hun. Nou, dan ben ik benieuwd naar de volgende activiteiten. De zil dadelijk op de wal. Het feestgedruis volop losbarsten.
Alle scootjes die zie je hun plak op bij de volkskepen. En dan werk je wel langzaam naar de officiële prijsuitreiking. Hoe kunnen we dit 24e SKS-kampioenschap het best omschrijven? Welke woorden komen het eerst bij die boven? Had ik alleen nog al zo naar de poeden vol wind hebben gehoord. Ja, nou, ik denk dat het een kampioenschap is wat heel duidelijk een tijdrek markeert. Hè. De manier verschillen, de manier van protesteren. Wordt nog meer op het wedstrijdreglement wordt zield. De eisen aan de baan, die werden toch starig. Zo werd dat opgeschroefd. De organiserende commissie die proberen er gewoon te voldaan. Dus ik denk dat we in een fase zitten dat we weer een stapmaatje in met scootziel. Het ben starig van evalueerd van mensen die de vracht maar voeren, vrachtskippen en vrachtskippers. Naar skippen die heel hard varen, die goed bevaren worden in het wedstrijd, vanuit het wedstrijdoogpunt. En waarbij het protesteren nog steeds meer een rol spelen hier. Ja, een spannend kampioenschap, maar ik wil een vernijend kampioenschap. Nou, dat belooft wat. Het grote jubileumfeest, dat wordt Takkemeerpas viert. Ja. Maar de 24e editie, die zit er nou op. En wij wachten vanzelfs nog even op nog een paar reacties. Want je kan je voorstellen, het is alle keer hectiek onder de wal nou. Er zijn alle keer scootjes die het onlezen. Waar mensen van aankomen in verschillende stemmingen. De techniek die maakt even mij onboord. En dan hoop je we dadelijk nog wat reacties bij opbrengen te kennen. Ja, mijn skin en eeg kennen wij een beetje meisje in. Dat Sietse Brouwer en Douwe Visser. Mekaar eens even een lekkere knuffel jouwen. Ja, zo staan ze je verleden direct. Toen weer het nog spannender als dit hier. Ja, Douwe voorlopig nog de meest ervaren man. De meest ervaren skipper. Hij weet die jonge hoen nog achter op de hoorn. Maar hij voelt echt de hitte adem in de nek. En hij weet dat hij geen fouten meer permitteren kan. Want ze komen toch starig dichterbij, denk ik. Ja, nou ja, om ze achter je te houden, moet je natuurlijk een hele trucendoos met je iepen heljen. Maar die jonge hoen, die had eigenlijk iepen en die sjuggen die trucendoos elke keer iepen in. En die nemen die trucjes natuurlijk starig aan oor. En die ging ik de uitvoering steeds beter doen. Dus ja, je moet je met hand aan tand verdedigen. En dat is ook het leuke van de sport. Nou. En daar was een man die houdt van uitdagingen. En dat houdt er dan wel een vol. De commissaris van de Koning, Brok, die komt mij een lekkere versnapering. De Berenburgjes. Vanzelfs maakt even het spul een beetje aan kant. Want je wilde net dat er mensen onderuit gaan. En nou, wat zullen deze op dit moment smijtje? Ja, vast. Als makker het zelf, spul zelf helemaal niet. Niet iedereen zal liefhebber wijzen van Berenburg, maar het reden waarom had ze dit drinken, dat maakt het altijd lekker. Ja, een heel bijzonder moment. Dit maakt het maar een paar keer in het leven, maar ja. Als dat op mij makkers, hè? Als dat op mij makkers, ja. Het is echt heel speciaal. Ik Grauw bezig dat ondertussen wat meer moment natuurlijk, maar dan nog. Hè, het gebeurt hier misschien 5, 6, 7, 8, 9 keer in je leven. Nou, dat weer uitzonderlijk, hè, die nog een keer. Ja, daarom. En dat is echt, nou ja, rijkdom. Daar komt de combineren nog wel achter hoe bijzonder dat wordt. Dan, ja, hè? ja. Het wordt steeds moeilijker om die. Want daarom is het des te knapper dat hun het nou voor de tweede keer worden. Want die competitie is ondertussen toch weer sterker worden. En ze worden toch maar weer voor de tweede keer op rij worden ze kampioen. Dus dat is echt heel bijzonder. Dus dat smaakt de Berenburg ook lekker. Nou, van verskaande scootjes komen de bemanningen nou bij elkaar. Schouderklappen, omhelzingen, knuffels. Ja, de ontlading is er vanzelfs bij alle bemanningsleden. Zij gaan natuurlijk ook een hele pittige 2 weken gehad, maar er staan alle dagen een poeder vol wien. En dus jaren we heel graag nou ook van de nummer 2 in het klassement, Sietse Brouwer, hoe hij dit kampioenschap nou uiteindelijk beleven had. Ja, vanuit de studio Sietse we het vregen hoe sto dit kampioenschap beleven hast. Ja, op zich wel goed. We hebben volgens mij wel goed zield. En
ieder geval wat we doen, constanter als vorig jaar volgens mij. Dus ja, prima kampioenschap. Ja. Je hebt het nog bezocht, hè? Je bezocht een hele tijd een onvalslag te dwan van een midje. Ja, zo ben wij. We willen altijd naar voren. Dus, en dat vind ik mooi aan Van Zielen. Ja. De vlaggen gaat in top op het scootje van Grauw. Want daar staan wij, mooi Sitse Brouwer en de hele bemanning van Heerenveen. En ik de bemanning van het Lemster scootje. Teer hartstikke druk. Wie een mooi kampioenschap voor Jem Sitse? Ja, hartstikke mooi kampioenschap gewoon. Een geweldige strijd. Tot laatst maar Lemmer en Grauw. Dat wil we graag echt zien en de meesten ik. Dus ik denk dat we hartstikke reclame maken voor het scootje doen. 3 keer, het slagen dus krijgt net. Dus de tweede keer dat het krijgt net slaget. De derde keer dat het tweede best. Wat maakt er nou nog oors om volgend jaar wel eerste te worden? Ja, het is wel net zo vol, maar zo'n liefst beetje. Ja, het hing het soms op hele liefste dingetjes, hè? Ja, klopt. Ja. Wist dat wel blied? Nee. Nee, de teleurstelling moet eerst. Ja, het is niks. Shit, de eerste hier is leuk. Maar daarna was gewoon winnen. Ik. Dus. Sportman, hè? Ja, tuurlijk. Ja. En dan maar toch leuk van zien al die mensen. Hoe moeilijk is dat? Ja, dat komt haast wel. Weet fatsoenlijk feliciteren, hè. Dit jij gewoon zo. Maar eigenlijk zoest het liefst even ergens zetten willen. Alleen nog. Ja. Dus. Dacht ik. Sitse, ik hoop dat ze er nog even een gelegenheid voor krijgt, Aarsen. En ik zoek ze niet toch maar van het tweede plak. Want je hebt weer fantastisch vermaken dit hier. Nou, daar doe ik voor. Bedankt. Sitse Brouwer. Hij krijgt nog even de hand van commissaris Brok. En ja, je hebt het wel. Hij wil eigenlijk het liefst even deze teleurstelling in stilte verwerken. Daar krijgt er net een gelegenheid voor. Misschien dat dat morgen komt. Nou, dat mag ik leren, hè? Om te gaan met verlies. Ja. Hij draagt de nederlaag tussen schrapkes, zeg ik maar. Want ja, terwijl we in SKS, dat is gewoon een hele goede prestatie. Zeker voor zo'n jong kerel. Maar ja, hij moet toch weer genoegen nemen. Voorlopig met een tweede plak. En wij nemen eerst genoegen met deze beelden. Wij ronden hier aan voor de televisie. Met een prachtig gezicht van Douwe Visser en zijn vrouw. Die krijgt de omhelzing. Voor de rest verwijzen we jou terug naar de website en naar de radio verzels. Om de eind te maken. Op televisie wil ik dankzij aan Douwe Visser. Ik hoop dat u stakken hier echt weer stiepje kist. Van nou, bedankt voor het zien. En graag ont Takamier. Ja, het zit er net op stil.